En als het goed is, zouden we live moeten zijn. En dat betekent natuurlijk dat ik tegen jullie kan zeggen... Yo, Vaco Gamers Lars hier, alert. Oké, dat is lekker om bij te beginnen. Een autosave. Ik heb potverdorie net de game opgestart, man. Ga je nou wel lopen autosaven? Yo, Vaco Gamers Lars hier. Welkom bij een goed nieuwe livestream van Red Dead Redemption 2 hier op Vaco Games Reloaded. En we gaan vandaag eindelijk eens een keertje echt de wereld in. Want de vorige livestream hebben we behoorlijk besteed aan de tutorial. Tenminste, ik beschouw het een beetje als de tutorial. Het duurde 2 uur voor mij om die tutorial helemaal vol te brengen. Maar we kunnen nu eindelijk echt wat missies gaan selecteren natuurlijk. En we moeten eigenlijk een keuze maken. Waar gaan we als eerste naartoe? Ik heb werkelijk geen flauw idee wat welke missie dan ook inhoudt. Dus we kunnen eigenlijk gewoon vrij kiezen. Dat is eigenlijk een dingetje. En misschien is het wel handig om even op de kaart te kijken welke het dichtst erbij is. Even kijken naar de map. Hopsakee. Want ik ben zeg maar een luie cowboy. Als dingen dichtbij zijn, dan wil ik graag daar naartoe. Dat is lekker easy voor mij. Ik ben een easy jongen. Er staat hier bijvoorbeeld een hele grote U. Even kijken. Van Uncle. Uncle needs to speak to you. Oké, is goed. Ik moet even praten met mijn oom. Ik zou niet weten welke oom. Ik zou ook niet weten wat hij van me wil. Maar we gaan het gewoon vragen. Good morning, meneer Strauss. Dat is onze huisduitser. Ik hou van Duitsers. Duitsers is awesome. Hi, person. Daag. Welke settings heb je RDR 2 op staan? Settings? Ik heb geen flauw idee, beste vriend. Zullen we eens even kijken? Ik heb geen flauw idee. Waar kan ik dat vinden? Settings waarschijnlijk. Op zich vrij logisch dat je de settings bij de settings kan vinden. Dit zijn de graphics op dit moment. Is dit een dingetje? Ik zou het oprecht niet weten. Texture quality is medium, lijkt me. Dat is toch wel prima. En voor de rest staan dingen op. Global illumination staat op high. Mirror staat op high. Ik heb geen idee, man. Dit is wat het is. Dit is wat mijn computer prima aan kan op dit moment. Ik kan in ieder geval op 1440p streamen. En gamen, dus dat is toppie. Huiswerk maken en Vaco Games kijken. Benieuwd hoe dit gaat. Ik ook, Niels. Ik ook. Vooral het stukje Vaco Games kijken. Ik vraag me af hoe dat gaat. Ik heb deze game zeg maar een week geleden voor het laatst gespeeld. En ik heb geen idee meer waar welk knopje zit. Ik weet nog dat dit rennen is. Maar dat is het enige wat ik weet. Waar is mijn oom? Ben jij mijn oom? Je ziet er niet uit als mijn oom. Wake. Oh. Hij is in ieder geval wakker. Dat scheelt. Dat scheelt. Dag, oom. Is dat mijn oom? Hij lijkt wel een beetje op hem. Hij heeft alleen een grotere baard. Een grote baard is awesome. Hey, Dizzy. Hey, Yara. Welkom bij de stream. Proost. Lekker bezig. Ondertussen hebben we ook Finn. We hebben VGaming, Tim, Brian, Esther, Kevin, Bosmo. Welkom, Bosmo. Jeroen hebben we. Lars heeft ongetwijfeld al een kop koffie ingeschonken, zodat het koud is wanneer het begint. Hey, je kent me te goed, Jeroen. Je kent me te goed. Nou, is goed. Als ze vervelen zich. Oké, is goed. Ik kan op zich altijd wel wat bedenken om te gaan doen. Dit is Truck Simulator. Dit is absoluut Truck Simulator. Ja, absoluut. Sowieso. Maar hij moet klusjes doen. Gezellig. Ik hou ook van klusjes. Vooral als ik ze niet hoef te doen en zeg maar daarna kan kijken. Dat is op zich wel best. Ja, er kwamen allemaal mensen binnen in de stream. Ze zijn allemaal heel hard. Dus... Brad en de moeder, die kwamen langs. Die zijn wezen wandelen, dat is goed. Wandelen is goed. Oké, deze cowboy is te lui om te wandelen. Dat snap ik wel. Deze cowboy heeft paarden. Paarden zijn awesome. Oh, come on. Met die car. Deze car heeft 2 pk. Op zich mag die wel een beetje harder. Hop, ziek idee. Even de turbo op die paarden hoor. Luie paarden. Lopen zal je. Oké, wacht. Ho, stop naar links. Naar links, naar links, naar links, naar links. En dan moeten we de weg volgen. Ze hebben nog niet echt straatnamen in deze game, hè? Dat is wel moeilijk. Dan zat ik gewoon... Oké, rechtsaf. Wat is dit voor liedje? Koekenwapper. Koek en wapper, kun je Red Dead Redemption 2 online streamen? Ik stream online. Ik ben online en ik ben aan het streamen. Maar ik hou sowieso niet van multiplayer games, daar ben ik niet van. Dus vandaar. Ja, rijdt paard, dat weet ik ja. En deze, die paarden van jou die doen het waarschijnlijk beter dan deze 2 knollen die ervoor lopen. Die moeten gewoon heel hard karren kunnen trekken. Oh. Oh, zijn paard is losgebroken. Oh, dat is sneu. Moet ik nou serieus achter dat paard aanrennen? Hè? Zie ik eruit alsof ik dat kan? Jongen, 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 jongen. Ja, ja, ja. Ik ga het paard voor redden. Hij kan op zichzelf ook een beetje moeite doen. Waar is die man? Speak to the coach driver. Yo, broer. Kan ik wel, kan ik wel, kan ik.
Coach driver. Ja, dat kan ik wel. Ik ben een behulpzame cowboy. Oké, calm the escape horse. Oké. Hoe kalmeer je een paard? In Minecraft moet je hem dan suiker geven. Dat heeft hij vast niet bij zich. Dat is, hoe doe je dit? Dit paard is helemaal para, jongen. Yo, paard. Doe chill. Ik weet sowieso, je moet een paard nooit van achteren benaderen. Dat weet ik wel. Agitated horses need to be calmed before you can approach them. When near, lock on it. Oké, wacht. G. Easy, paardje. Easy. Oké, dit paard is kalm. Dat ging easy. Lead the horse. Oké, lead. Kom maar, paard. Kom jij eens even met me mee. Ik ben wereldkampioen paardenvangen. Ik kan dit echt vet goed. We zouden hier een Olympische sport voor moeten maken. Cowboy paardenvangen. Ik kan dat vet goed. Sowieso. Ook wel uitkijken voor een trein. Wacht even. Oh, stop. Altijd uitkijken dat er geen trein aankomt als je met een paard aan het oversteken bent. Want een trein wint het meestal wel van een paard. Tenminste, als ze hard tegen elkaar aan knallen, dan wint de trein het meestal. Niet altijd trouwens. Niet altijd. Als er zeg maar 10.000 paarden staan, dan winnen de paarden in plaats van de trein. Daar zouden ze een game voor moeten maken. Dat je 10.000 paarden tegen de trein kan laten... Hier, alsjeblieft. Dat je 10.000 paarden tegen de trein kan laten vechten. Dat zou cool zijn. Ik ben zeker een gentleman. Absoluut. Ik ben een absolute heer. Hij probeerde gewoon indruk te maken op de vrouwtjes. Get on the wagon. Oké, stap in. Hoppakee. Of stap op. Dat je niet contact krijgt met zijn kont. Nee, daar, nee. Je moet sowieso nooit met een paardenkont contact hebben, Jara. Dat gaat fout. Ja, kom op. Huh. Schiet op, peert. Karren met die bak. Hoe bevalt de game tot nu toe? Ik vind het altijd nog een van de allerbeste verhalen die ik ooit gespeeld heb. Nou, ik heb 2 uurtjes in deze game zitten. Oké, daar gaat de trein. Dag, trein. Ik heb 2 uur in deze game zitten. En ik merk bij mezelf wel, ik heb hem nu zeg maar een week niet gespeeld. Want ik wil hem alleen maar exclusief op stream spelen. Dat het echt wel weer even wennen is hoe die controls werken. Want het zijn niet de GTA-controls. En GTA-controls, daar ben ik op zich wel redelijk aan gewend. Maar dit is zeg maar niet mijn favoriete control scheme. Maar ik kom er vanzelf achter. Ik moet het gewoon vaker spelen. Misschien moeten we wel even een beetje tempo erop gooien. Dan staan we over een uur nog hier. Ik heb een karakter van de story mode nagemaakt in de online video. Dat kan. Ik heb online echt nooit gespeeld. GTA online ook maar een paar keer. En het is niet echt mijn game. Ik hou niet zo van online gamen. Daar ben ik niet zo van. Ik ben vooral van de singleplayer games. Hey Wijnand, welkom bij de stream. We waren er uitstekend, Klaas-Jan. Ik heb stel maar 3 chickies in mijn car. Ik heb een pistool, dus ik ben er vet goed bezig. Ik ben echt een cowboy. Oké, wacht. Er is hier dus ergens een... Waar is de... Wacht, hou stop. Oh, law office. Oké, dit is dus zeg maar de... Sheriff, I guess. Daar is de gunsmith, dat blauwe gebouw. Oké, drugs kopen. Don't do drugs, kids. Slecht. Moet je niet doen. En wat is dit? De saloon. Oh, dan kan ik bier drinken. Een echte cowboy drinkt bier. Of nee, whisky. Echte cowboy drinkt whisky. Daar betaal je tegenwoordig de hoofdprijs voor. Maar echte cowboy drinkt altijd whisky. Maar YouTube zet jou niet op live. Raar, hè? Ja, YouTube is raar. YouTube is een raar systeem. Hoe is het met Evie? Kan ze al een beetje praten? Ze kan een paar woordjes, kan ze zeggen, maar nog niet echt praten. Maar ze kan op zich wel redelijk duidelijk maken wat ze wil. De favoriete woordje tegenwoordig is Nijn. Dan weet ik, als ze wil Nijntje kijken of Nijntje lezen of met Nijntje spelen of iets. Oké, wat? Oké, gaan zij dan naar de saloon? Oh, hij gaat de vrouw aan het werk zetten. Dat is goed. Laat die vrouw maar werken. Hoppakee. Nog gefeliciteerd met je verjaardag. Oké, wat moeten we doen? Volg Unkel. Oké, Unkel. Ik moet je volgen, dat kan ik. Hé, kijk, een IKEA-huis. Zou dat in elkaar zitten? Donations for the poor. Ah, oh, oké, okay, nou vooruit. Hier, wacht. Hier, ik wil die gozer een donatie doen. Nou zeg. Ik wil die vent gewoon een donatie geven. Ik bedoel, ik krijg donaties van mensen, dan wil ik ook donaties teruggeven, maar mag niet. Stom zeg. Ik wilde die vent een tientje geven. Zo ben ik. Zo ben ik.
Ringworm. Hebben we er luis gekocht? Zeker, events. Zeker, Colin. Want er was een speciale kortingscode bij bol.com. Kregen nog een 35 euro bol.com bon ook. Dus, hey. Oké, wat kunnen we hier doen? Items in a shop can be purchased directly from shelves by looking at the item and holding R. R, matey. Wat moet ik kopen? Een cigar. Moet ik een cigar kopen? Hier, een cigar. Wat is dit voor ding? Dat is een dure sigaren, jongen. Dat is een dure sigaren. $5 voor sigaren. Dat is duur. Oh, dat zijn sigaretten. Die moet je niet kopen. Dat is slecht voor je. Een sigaar. Hoe ziet een sigaar eruit? Dat is een bruine stok, toch? Waar vindt een mens sigaren? Hier. Daar vindt men sigaren. 1,50 voor een sigaar? Dat is duur. Dat is een dure bruine stok, jong. Oké, nou vooruit. Hier. 1,50. Dat is goede stuff. Slecht voor je longen trouwens. Moet niet doen. Ik ben er alweer in een voetbaltraining. Lekker bezig. En thanks voor het liken trouwens. Wat zeggen we dit? Heb je al koude koffie? Nee. Ik heb lauwe koffie. Lauwe koffie. En hij heeft drank. Dat is echt cowboy. Die gasten die in deze tijd, die waren toch gewoon echt non-stop dronken. Hoe hebben die ooit een cowboy of ooit een koe kunnen vangen? Ik heb trouwens nog een koe gezien, deze hele game niet. Maar een cowboy, ik heb geen koeien. Acted like a servant girl. Usually works. Someone was saying her sister was taking a trip from New York or someplace. Train full of rich tourists heading to San Denis and then cruising off to Brazil. Okay. A train laden with baggage and passing. Dus ik moet een trein over. Dat kan ik. Ik kan op zich treinen overvallen. Ik heb al een trein overvallen, toch? Ja, sowieso. Ik heb een trein overvallen. Ik weet alleen niet of ik er gestolen heb, maar ik heb iets gejat in die trein. Papieren. Ik heb papieren gejat. Papieren. Ik weet niet wat ik met die papieren kan, maar... Vooruit. Hè? Papieren zijn goed. Er is een catalogus bij de eigenaar. Oh, is dat makkelijker? Je kunt items het beste kopen bij het boek op de toonbank. Oh, dan gaan we dat maar doen. Excuse me. Oeh, is die vent de dames aan het lastigvallen? Oeh, dat kan niet, hè? Niet de dames lastigvallen, vent. Hashtag me too. Hashtag me too, defuse. Hey, broer, rustig, blijf van de chickie af. Get off her. Of ik schiet je door je knieschijf. Dat is het enige wat ik... Dat is wat ik ga doen, ja? You're making a big mistake, Tilly Jackson. Just get lost. Ja, wegwijzen. Hoppakee. Kijk, dreigen werkt altijd, hè. Dreigen werkt altijd. Hoppakee. Zie je, ik los problemen op. Ik ben een probleemoplossende cowboy. In het hotel. Search the hotel for Karen. Oh, dan moeten we gewoon kijken wie zeg maar om de manager vraagt. Dat is Karen. Hallo, ik zoek Karen. Ik zoek Karen. Waar is Karen? Mid-20s, blonde. You'd remember her. Yeah, they're in 2B upstairs. Are you a friend of his? A friend of hers. Tegenwoordig krijgen we hier allemaal gezeik met de AVG. Moet niet doen. Oké, 2B. 2B. Kunnen we van de slaap vallen als je zo laat koffie drinkt? Oh, jawel, man. Slaap is easy. Gewoon ogen dicht doen. Weg. Nee. Ik zorg nooit voor problemen. Ik los problemen op. Dat is wat ik ben. Ik ben een probleemoplossende cowboy. Wat is die nou weer aan? Hallo, dit is 2B toch niet? Hallo? Deurtje open. Deurtje open. Alsjeblieft. Please. Hey. Jij. Wat een smeksie ondergoed heb jij aan, vriend? Oeh, we stoot hebben, jongen. Hier. Alsje... Ik zei toch, ik los problemen op. Ik heb daar geen uur voor nodig. Ik los gewoon problemen op. Oké, nou wegwijzen. Kom, eruit. Wegwijzen. Kleren aan, wegwijzen. Oké. Hey Jordi. Welkom bij de stream. Oh jongen, ik ben zo goed de problemen oplossen. Ze noemen mij ook wel Lars No Probleem Vaco. Ze noemen ze mij. Ik heb honderd problemen. Wanneer hebben we Rollercoaster Tycoon streamen? Ik ga Rollercoaster Tycoon aanstaande vrijdag is de bedoeling.
Ik weet niet of het ook echt gaat lukken, maar ik denk het wel. Dat is namelijk best een lang level van 4 jaar. En dat betekent dat ik 3,5 uur mee bezig ben. Dus dat is best wel even een tijdje, maar dat is niet erg. Dat is best een groot lang level. Ik gaf echt een goede harde stoot. Op zijn neus. Zeer. Weren't you in Blackwater a few weeks back? Nee. No, sir. Ain't from there. Oh, you were. Well, I definitely saw you with a bunch of fellers. Me? No. Nee, ik ben er niet geweest, vriend. Listen, buddy. Come here for a minute. I saw you. Come here. Come. Get. I don't like this. Waarom mag ik niet naar Blackwater? Wat heb ik daar nou weer gedaan? I'm gonna go have a word with our friend. Be careful, Arthur. Just a word. Wat heeft die... Nou, zeg, wat is er met die mafkees aan de hand? Chase the man from Blackwater. Just borrowing it. Ik wil even met je praten, broer. Kom eens even hier. Waar ben je? Kom eens hier. Oh, kippen, honden. Kijk uit, kip, kip. Aan de kant, kip. Oh, kan er aan, boer. Even een stukje afsnijden. Een soort Lewis Hamilton. Een stukje afsnijden op het moment dat het kan. Wat hebben we wel straatnamen? Daar rechts. Come on, broer. We moeten even leren die lui te looten. Dat is mooi meegenomen. Oké, ik zal het onthouden. Yo, broer. Help. Oké, ik ben een oplettende cowboy. Wat is er aan de hand, maat? Waar ben je überhaupt? Oh, daar. Hallo. Ja, op zich. Kom maar. Moet ik hem laten leven of moet ik hem doodmaken? Ik ga die man helpen. Ik ben een aardig jongen. Heel uitgebreid gesprek. In plaats van dat hij dan zegt, nee, ik heb je inderdaad niet gezien. Help me dan. Oké, je mag weer naar boven. Help, kom hier. Ik zeg toch, ik ben een behulpzaam cowboy. Maar ik was niet in Blackwater. Dat hij dat even snapt. Ik ben niet in Blackwater geweest. You okay, partner? You gained honor. Live with honor. Die with glory. I'm a mess. Ja, je bent zeker een mess. Absoluut. Where is that? Zijn we nu vrienden? Jimmy Brooks. Ja, goed. I think it's best for both of us if we pretend this never happened. Well, I agree. You saved my life. Sowieso. Zo ben ik. Zo ben ik. Here. You want a pen? It's one of them steel ones. Een echte pen. That's very kind of you. Wat een blitzkikker. Hij heeft een pen. Ik heb doosjes van 20 in mijn kast liggen op school. Not usually. Ze raken nog wel eens pennen kwijt in de klas. Dan zeg ik, ah, hier heb je een pen. Zo ben ik. I kill people. Maybe I should have killed you. Nee. Should I have killed Want ik ben... Nee, ik ben een lieve cowboy. Me? I never saw you. Hij snapt het. Hij snapt het. Never. I think we have an understanding. Of course we do. Jimmy Brooks. I will remember that. I've got a good memory. Ik niet. I have Echt niet. Haven't. Ik heb een pen. Woe. Not dan ga ik een brief schrijven. Aan Sinterklaas. En dan zeg ik dat ik een beter paard wil. Eén met lasers en turbo erop. Ik heb zilver. Waarom heb ik zilver? Ik heb het echt vet goed gedaan. Wacht, F1. Wat heb ik gedaan? Wat heb ik niet goed gedaan? Find Karen within 45 seconds. Ja, hallo zeg. Dat zeiden ze er niet bij. Ik was er misschien in 46 seconden. Dus ik had die trap op moeten rennen. En dan die deur in moeten beuken. Nou zeg. A horse blipped for the paarsje is your temporary horse. Oké, dus jij bent mijn paard. Ik noem jou Boudewijn. Boudewijn het paard. You can return the horse you stole to its owner in Valentine to gain honor. Oh, dat is goed. Ik breng het paard weer terug. Ik moet terug naar Valentine. Waar is Valentine? Hier geloof ik. This horse does not have your saddle on it. Your weapon and equipment are stored with your saddle. Oh, dus ik heb nu geen gun, zeg maar. Want dit is mijn paard niet. Maar ik moet hem terugbrengen naar Valentine. En ik heb alleen geen flauw idee van wie dit paard is. Your horse. Hier. Van wie heb ik dit paard gejat dan? Is dit jouw paard? Oh, hier. Nice. Ja, natuurlijk, jongen. Ik ben een eerlijke cowboy. Waarom gelooft niemand dat nou? Als ik zeg dat ik eerlijke cowboy ben, dan is dat toch ook zo? Jongen.
Mensen hebben te weinig vertrouwen in mij als cowboy. In november is de donatiedoos is weg. Dat is jammer, anders had ik hem een donatie gegeven. Ik ben een aardig jongen. Emoji. Gaat lekker in Amsterdam. Mooi man. Lekker, lekker, lekker. Ondertussen zitten we op bijna 50 kijkers, bijna 50 likes. Mocht je nog een like gedaan hebben voor Arthur en zijn eerbied, smash even een like op. En trouwens, ze zouden hier gewoon eens een keertje een goede laag asfalt moeten neerleggen. Want dit is zeg maar smerig. Als iemand hier rondloopt, in dit straatje, en hij loopt zo naar binnen, dan is het vies. Dat is niet goed. Wat is dit voor ding? De General Store. Oké. En wat kan ik doen in de General Store? Waarschijnlijk een sigaar kopen. Maar ik wil geen sigaar. Roken is slecht voor je. Stamina. 75% tot 4. Oké, heel goed. Ik wil eigenlijk gewoon een nieuwe missie. Waar doet men een nieuwe missie? Waar vind ik dat? En waarom is dit geel? Heeft dat een doel? Waarschijnlijk heeft dat een doel. Maar volgens mij moet ik hier zo zijn, zeg maar, voor nieuwe missies. Horseshoe Overlook. Maar die gele rondjes, toch? Of moet je hier nou verder zoeken? Tot je iemand gevonden hebt, zeg maar, in JE. Ik ga even zoeken hier. Misschien is hier wel wat. Er is hier vast een missie te doen. Give me a dime. Zie ik eens of ik geld heb, jongen. Even mijn leraar is 43 speelt dit ook. Ja, dat is een goede game. Oh, hier moeten we zijn. In de saloon. Yeehaw. Ik heb echt vet zin om yeehaw te roepen. Ah, ze zijn weer bezig, hoor, de chickies. Jongen, jongen, jongen. Hallo. Geel is een missie. Ah. Ik wist niet dat het spel zich in België afspeelt. Ik zie wat je dit daar. Anastasia, anyone can tell this one is a pussy cat. Exactly. Yes, he's a pussy cat. And that's so Arthur. Ja, zeker. Ik heb die vent boven net een flinke dreun gegeven. Ik ben niet de pussycat. Ik ben een grote stoere cowboy. Met een sigaar. Ik heb echt vet grote sigaar. Dat heb ik gekocht net. Rare mensen. Gele missies zijn hoofdmissies en witte missies zijn side missies. Kijk, daar hebben we wat aan boven. Daar hebben we wat aan. Nou zeg. Waarom gaan mensen random lopen ver... Dat is niet netjes. Dit is niet de vreedzame school. Hoppakee. Geef die vent een paar stoten op zijn neus. En ik hoop dat het flink pijn doet. Auw! Hold R to block. Krim. That's a key day. Hebben we nog een stoten, jongen? Werk een stoten? Kan! Houd het hem vast voor hem. Oké, dat is handig. Oké, nog meer mensen. Oeh. Dat is de big boy Bernard. Denk ik. Break free. God, laat me los. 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 Poei. Stoot op je neus, jongen. Ik hoop dat die pijn deed. Save Xavier. Oké, is goed. Hier. Poink. Oh, zo echt sterk. Auw. Jammer. Doe chill, man. Doe chill. Ik ben vet leuk. Kan ik hem niet gewoon voor zijn neus schieten? Ik heb zeg maar een gun. Hold R to block. Kan ik dat ook met rechter muisknop doen? Dat zou echt vet veel makkelijker zijn. Nee, je zou op zich even kunnen helpen. Dat zou... Auw. Heel erg fijn zijn. Deze man is sterk, man. Hij was sterke maag. Het regent ook nog eens een keertje. Op zich zou iemand mogen helpen. Come on. Help. Sta er niet zo te kijken. Sta er niet flat, cowboys. Laat me los. Oh. No. Dat vind ik oneerlijk. Dat vind ik oneerlijk. Ik deed zo goed mijn best, hè. Oh, hold art. Dat doe ik dus verkeerd. Wanneer moet ik dan precies blokken? Is er een bepaald moment voor om dat te doen?
waarschijnlijk als hij mij een paar meppen geeft, dat ik dan... En hij moet ook niet op de grond terechtkomen. Want als hij op de grond terechtkomt... Dan moet ik dus heel hard die F gaan lopen rammen. En vaak met dit soort dingen ram ik maar... Oh, dit is dus helemaal wat niet moet. Groter is de nek. Kom op. Wat heeft deze gozer een kop van gewapend beton of zo? Nee, I'm not going down in the ma... Nee. Misschien komt het omdat ik net op D drukte. Dat is de verkeerde knop. Oké, got him. Alsjeblieft, doe eens even leuk. Doe eens even aardig. Volgende keer praten we het uit. Oké? Deze keer niet, want ik ben zat. Ik ben een hele vervelende fan. En volgende keer zijn we gewoon... Stop, please. Please, I beg you, stop. Come, sir. You won the fight already. Surely that's enough. What business is it of yours? Nou, zeg. No business, sir, but please, I beg you. Wat is dat voor Jezus, jongen, die voorbij komt? Ik was net lekker bezig. Ik had hem op de grond. Ik had hem op de plek waar ik hem hebben wilde. Kom, dit is dat figuur er voorbij. Josiah Trelawney. Hallo. I thought you'd gone to New York. Hij moet wel even onder de douche, man, zometeen. Hij moet echt even douchen. Hadden ze douches in deze tijd? Geen idee eigenlijk. Vind ik niet lief. Nee, ik ook niet, vrolijke gamers. Het was niet vrolijk. Dit is geen gunfight. Nee. Maar je kan wel van een fistfight een gunfight maken. Door een gun mee te nemen naar een fistfight. Je moet slim vechten. Niet hard. Gewoon slim. A pleasure. Hello. You're right. We ain't too popular in Blackwater. We left a lot of money there. And young Sean, it seems. Sean, you found him. Yes. He's Sean. I have. He's being held by some bounty hunters, trying to see how much money the government will pay them. I know he's. Die vent is echt boos op me. Ik ga hem sowieso nog een keertje zien. En dan ga ik hem nog een keer moeten pakken of zo. Denk ik. Well, then we're dead men for sure. Ga even douchen. Even douchen. Gewoon even een beetje schoon. Zo kan je toch niet langsgaan bij de chickies, Arthur. Dat kan niet. Charles, go find out what you can. Carefully. Josiah, take Javier. Arthur, go get yourself cleaned up. Tot you. Moet even poetsen. What about me? Even douchen. Of in bad. In bad is ook goed. Oh, Bill. Dit is geen bad, dat is een... Arthur. Je hele jas is nog smerig. Ik heb goud. Hoe de neuk heb ik... Hoe heb ik ooit goud? Die gozer heeft me neergemapt. Hé, hey, ik klaag niet. I got this stuff, weet je wel. Ik heb goud, jongen. Lekker bezig. I got some money in my pocket. Ik heb alleen een paard. Hoe kom ik aan een paard? Wat is nou cowboys zonder paard? I need een paardje. Gewoon een kleintje. Eentje met een turbo. Ik weet nog wel, hier kon je paarden kopen. Dat weet ik nog wel van vroeger. Stamina is increased. Hoe gaat die deur open? Deur is dicht. Ik wil een paard. Moet ik nou serieus... Oh, hier is een paard. Deze is van iemand. Niemand gebruikt dit paard. Dan lees ik hem. Dan leen ik hem. I got this paard. Thanks, broer. Hoppakee. Ik weet niet van wie die is. Witness. Vehicle theft. Je mag ook helemaal niks meer tegenwoordig. Je mag niet eens... Wanted. Uh-oh. Je mag niet eens meer aan willekeurige kar jatten. Je mag ook helemaal niks. Lawmen are now searching for you. Ik hoop dat hij mijn kenteken heeft opgeschreven. Want die heb ik namelijk niet. Evade the law by escaping from the red search area. Oké, daar ben ik nu. Ik ben eruit. Red search area. Wanted hem ook af, zo te zien. Ze zijn nog steeds aan het investigating. Ze onderzoeken de boel nog steeds. Nou, dan mogen ze lekker daar de boel onderzoeken, want ik ben al lang en breed weg. Ben jij een politieagent? Je ziet er niet uit als een politieagent. Jij hebt geen sirene.
New handover. Bounty is $10. The law is no longer pursuing you, but your crimes won't be forgotten. Uh-oh. If you are spotted by a lawman in a red area, you will become wanted again. No! Waarom? Omdat ik even een karretje nodig had. Niemand gebruikte hem. Mag ik hem toch wel gebruiken? Jemig, wat zou jij random in het bos te doen? Wat doe jij daar? Krijg je bijna wel, man. Lawmen have posted a bounty on your head. Avoid them or pay your bounty at the post office. Dus we moeten naar het postkantoor. Oké. Okay. Is goed. Ik weet niet waar het postkantoor is, maar ik ga er wel naartoe. Dat is goed. Ik moet naar het postkantoor. Blijkbaar. Is goed. Je kost me weer 10 euro. Zie ik eruit alsof ik 10 euro heb? Ik heb geen 10 euro. Ik ben een arme jongen. You are unable to bring wagons into the camp. Oh. Oh, hallo. Wat is er met jou aan de hand, vriend? Heb jij nog wat te melden? Hozy. Go hunting. Ga jagen. Ja, dat kan ik vet goed. Ik ga een T-Rex schieten met dat ding. One of the biggest I ever saw. I reckon nearly 1,000 pounds. Ik ga niet op berenjacht. Dat is gevaarlijk. Beren zijn om te knuffelen, niet om dood te schieten. Where are we heading exactly? Up near the Dakota River? Daar was vroeger een boek van. Ik ga op berenjacht. En we gaan een hele grote vangen. Dat was een vet cool boek. Ik ga ook een beer vangen. Een hele grote, zo'n beer ga ik vangen. Ik wil wel een grote gun dan, want anders dan schiet ik mis. Ik kan niet een beer killen met een revolver, dat kan niet. Minimaal een bezoek aan, anders hoef ik het niet. Where'd you get him? Some big loudmouth bastard tried to rob me. Mag ik die grote gun, alstublieft? You know how it is. I see. Let's take him to Valentine. It's on the way. Mijn paard is niet mijn Valentijn. Ik vind mijn paard heel lief, maar hij is niet mijn Valentijn. Ik val zeg maar niet op paarden. You can remove the saddle from your horse and transfer it to another to make it your horse. Oh. Oké, wacht. Horse cargo. Kijk wat deze vent bij zich heeft. Hij heeft niks. Oh, jawel, sigaretten. Oh, dit zit in de satchel. Wacht, dit zit helemaal niet in de horse cargo. Focus. Op zich wil ik dit paard. Wacht, ik wil het zwarte paard. Remove saddle. Ah. Hoppakee. Jij hebt een huis gekocht. Ja, dat is waar. Maar dat was niet mijn geld. Dat was geld van de bank. Saddle up. Oké, dit is mijn paard. Hop. Dit is mijn black horse. Big black horse. Horse bonding achieved. Level 1. Bam. Hoppakee. Mount your horse. Dat kan ik. Hoppakee. Wacht. Opstaan. You will bond with a horse the first time you saddle it. Oh, oké. Okay. Ik heb een nieuw paard. Heb ik ook een gun. Dat zou op zich heel fijn zijn. Oh, wacht. Oh, wacht. Dit doe ik echt dus verkeerd. En dan E. Ik heb alleen maar plantjes. Wat heb ik daar nou weer aan? Wat heb ik nou weer aan plantjes? Dat ik een beer ga vangen. Ik heb een vet coole gun nodig. Een grote, van 2 meter lang. Daar heeft de mens wat aan als hij een beer vangt. Jongen, this is now your main horse. Oh, it is represented as paard on your radar. Oh, dat is goed. Dus als ik nu dit paard zoek, moet ik op zoek naar een paardicoontje. Oh, hey, kom hier. Waar ga je naartoe? Ah, het is allemaal vandoor. Wat een boef. Jongen, wat een boef. Nu moet hij het goed in dezelfde snelheid blijven houden. Uh-oh. Kijk uit voor die boom, Arthur. Random. We gaan op berenjacht en we zijn niet bang. Zeker, ik ben echt niet bang. Ik ben wel een beetje bang dat Arthur niet weet waar hij naartoe moet. Daar ben ik wel een beetje bang voor. Je moet het toch zelf allemaal sturen. Het is niet zo makkelijk als je denkt, dacht die vent aanrijden. Hoe ga je je paard noemen? Boudewijn? Sowieso. Een paard heet Boudewijn. Altijd. Of Bertrand. Of Bubba. Bubba is ook wel een goede naam voor een paard. Bubba. Het rookt daar in de verte. Dat is meestal geen goed teken. Misschien is die beer wel popcorn aan het maken. Dat rookt totaal niet zoveel. Dat kan. Je weet het niet, hè? Waar zit die beer dan? Ik zie geen beer. Dat lijkt me ook niet berenland, dit.
If your horse is agitated, you can press G to calm it. Oeh, rustig aan, paardje. Rustig aan, G. Een paardje chagrijnig. Snap ik wel. Paard moet ver lopen. Dit was een sneuvel paard. Your reverse dappled black thoroughbred horse will be available to collect in the stables. Maar... Okay. Ik wil dit paard niet verkopen. Oh. Nee, dit paard heeft vlekken. Dit paard is vies. How can I help you? Ik wil een schoon paard. In the market for a new horse. Something strong and fast. Well, you're in the right place. Wat is er mis met dit paard? Some beauties in at the moment. Hey Devin, welkom bij de stream. Yeah. Paard heeft grote cojones trouwens. This one here. Yeah, you looking to sell? I show you. Wat is er mis met dit paard? No. No papers. Well, of course that's going to affect what I can pay. But your luck's in. I got a fella who's been looking for a decent workhorse like this for a while. He'll pay a good price. Otherwise, I can always stable him here for you. Here, take a look. Moet ik nu een nieuw paard? Ik wil dit paard. Dit paard is vet cool. Ik ben matties met Boudewijn. Stabling your horse allows you to store it at the stable so you can access it later. If you sell the horse, you will be paid to sell... Oh. Okay. Sell or stable the horse. Ik wil dit paard. Dit paard is cool. Dit paard is een zwart paard. Ik wil dit paard houden. Ik krijg ook maar $15 voor. American Standard Bred. Dutch Warmblood. $450 voor een paard. $450. Weet je hoeveel frikandellen je daarvoor kan kopen? En vet veel. En dit paard is gratis. Oké, waarom is dit paard gratis? Ik wil deze. Nee, deze wil ik niet. Dit is mijn paard, toch? Ik wil deze. Buy a new horse. Ik wil geen nieuw horse. Ga weg. Ik wil deze. Enter name. Dit is toch mijn paard van daarnet, of niet? Oké. We moeten even een naam hebben. Verzinnen jullie eens even een leuke naam voor een paard. En geen Boudewijn. Dat was een grapje. Ik wil een leuke naam voor een paard. Ja? Boudewijn was het paard dat je gestolen hebt en hebt teruggegeven. Boudewijn is niet meer. Oh, rip Boudewijn. Dat was sip. Boudewijn was sip. Boudewijn was een leuk paard. Was een fijn paard. Was een goed paard. Maar helaas, Boudewijn is blijkbaar niet meer. Ik wilde gewoon mijn oude paard houden. Waarom mocht dat niet? Zo flauw. Gratis paard is een bonus die je krijgt als je een duurdere editie van het spel... Oh. Ik heb gewoon de Steam versie. Weet ik wel of er een duurdere versie is. Vast wel. Frikandel. Frikandel vind ik een mooie naam voor een paard. Frikandel. Frikandel speciaal dan, hè? Hoppakee. Oh, frikandel speciaal. Ah, oh, past niet. Dan noemen we hem frikandel curry. Dat is lekker. Frikandel curry. Hoppakee. Frikandel curry. Waar is frikandel curry? Tech and services. Equipment. Okay. Higher quality saddles improve your horse stamina core and health core. Daar heb ik er helemaal geen geld voor. Zie ik eruit als iemand die een duur zadel kan betalen. Pre-purchase saddles. Ja, dat is goed. Regenerate. Drain rate. Geen idee wat dit doet. Maar de core drain rate min 12. Dit gaat hartstikke slecht, man. Dat wil ik niet. Ik wil een betere. Komt deze. Improved. $51. Dat kan ik toch helemaal niet betalen, man. Ik ben een oude cowboy. Oh, wat leuk. Kneller, dit is... Waarom kan ik niet zeg maar een gewone normale? Deze wil ik hebben. Gewoon simpel en niet te moeilijk. Een hoorn. Oh, ik dacht ik krijg een toeter. Ah, dat is een ander soort hoorn. Ah, dat is flauw. Kan mij die hoorn nou schelen? Wat heb ik daar nou weer aan? Kijk, ik dacht ik krijg een vet coole toeter. Weet je wel, dat je op je paard... Dat wilde ik op mijn paard. Waarom heeft niemand dat? Dat is stom. Appearance. Kan ik hem ook blauw verven? Dat zou heel cool zijn. Gewoon een blauw paard. Braids. Dat mag niet. Dat is cultural appropriation tegenwoordig. Mag niet meer. Gewoon normale manen. Kom op zeg. Gaan mijn paard niet tunen. Horse provisions. Ik wil een wortel voor mijn paard. Ja?
Horse stimulant. Drugs voor een paard. Goeie shit. Goeie shit. Neem ook een paar horse revivers. Horse revivers, waar vind ik die? Oh ja. Daar heb ik er maar één. Kan ik maar één van dokken. Dus als je paard doodgaat, geef je hem wat te drinken en dan leeft hij weer. Dat is goede stuff. Ik heb er maar $4 over. Ik ben zeg maar arme jongen. Partner, you got yourself a deal. Dus vooruit. And a fine new horse. I hope so. Ja, oh, dat is toch niet mijn andere paard. Oh, flauw. You have my word on that. Heb ik dan wel of niet mijn oude paard? Ik snap er nou echt geen ene jota meer van. Denk het niet. Denk dat ik mijn paard ingeruild heb. Here, blijkbaar. En on me. A new grooming brush. Ah, ik krijg een haarborstel. Thank you. Ik krijg ook wat wortels. Ik heb ook wortels gegeten vanavond. Dat was lekker. Met een schnitzel. Ik denk dat dit paard geen schnitzel wil. Denk ik. Ja, ik heb een prachtig paard. Ja, hij heet Frikandel Curry. Heet hij vanaf nu. Mount your horse. Oké, stop leading. En stap op. Hoppakee. Thoroughbred. Dus ik moet flink ver rijden. Oh, dat kan ik wel. Dit paard is zeg maar nieuw. Dat zit nog helemaal vol met benzine. Oké, okay, dat is goed. Oh jee, rustig aan, broer. Rustig aan. Dus we moeten de berg in. Wij gaan op zoek naar beren. Ik ga sowieso een grote beer vangen. En dan ga ik er een vloerkleed van maken. En die leg ik dan in mijn wagen. Dat is wat ik doe. Dat elke keer als ik hier binnen loop, dat ik even mijn voeten kan vegen. Dat is belangrijk. Schone schoenen zijn belangrijk. Je oude paard zit in de stal. Oh, oké. Maar die had nu geen naam. Ik heb nu al een band met Frikandel Curry. Als ik er ooit nog een keer een nieuw paard koop, noem ik een Frikandel Mayo. Oké? Als je dan toch mag kiezen. Stel je voor, ik geef jou Frikandel. Moet daar dan curry bij volgens jou of mayo? Laat eens even weten. Ik ben persoonlijk meer van de mayo. Maar op zich... Zet een hoed op. Oh, wacht. Ik kan er dat hoedje op zetten. Wacht, mijn hoed. Waar is mijn hoed? Waar is mijn hoed? Waar is mijn hoed? Hier, is mijn hoed. Hop. Hoppakee, hoedje op. Yeehaw. Yeehaw. Ik heb echt zo'n zin om yeehaw te roepen. Ondertussen hebben we 47 kijkers, 47 likes. Hey, perfect. Goed bezig, jongelui. Mocht je nog gelijk gedaan hebben, smash hem er even op. Voor Frikandel Curry. Mayo, ketchup en uitjes. Dat vroeg ik niet. Ik vroeg, moeten jullie mayo of moeten jullie curry? Ik zei niet, wil je mayo, curry en ketchup en uitjes? Was dat een Indiaan? Ik was veel te druk bezig met Frikandel en curry. Ik heb het idee dat hier overal Indianen zitten. En dat ik ooit nog eens een keer vette ruzie met die gasten ga krijgen. Omdat ze zoiets hebben van, hé man, ga weg met je cowboy. Er zitten hier sowieso Indianen. Vet, vet. Horse course drain over time. Feed your horse to replenish its course. And press R to select the horse wheel. Oké, wacht. Dus horse. Wat moet ik dan doen met het beest? Wat heeft hij nodig? Wat wil hij nou? Dit paard heeft niks, man. Het paard is prima. Het paard is helemaal goed in orde. Altijd maar meteen zeuren dat een paard iets niet goed heeft. I should really be heading back over the Great Plains, see about Sean. Sean Connery. Nee, en een appel moest bij de Frikandel, dat hoort niet. Dat is zeg maar heiligschennis. Doet me gewoon een beetje pijn dat je dat nu gewoon in de chat zegt. Hoort geen... Oh, konijnen! Let's schiet Nijntje. Oh... Haha, catch one, schiet één dood. Tuurlijk wel, bazooka op Nijntje. Die heb ik ook echt, hè. Ik heb inderdaad konijn overhoop geschoten met een shotgun. Hunt a wabbit. Oké, hunt a wabbit. Be very, very quiet.
I'm hunting Wabbit. Be very, very quiet. Very, very quiet. Zien jullie al een Wabbit? Ik zie zeg maar geen Wabbit. Wabbits. Waar zijn de Wabbits dan? I do not see any Wabbits. There are no Wabbits in this area. Do I need to shoot a Wabbit over there? Daar is het zeg maar geel. Waarom moet ik per se daar naartoe? En waarom fluister ik? Oh wacht, ik zie een Wabbit. Ik zie daar een Wabbit. Daar. Zachtjes, Arthur, zachtjes. Zachtjes. Hunt a Wabbit. Bang! Pick up the Wabbit. Oké. Okay. I'm gonna pick up the Wabbit. Oh, sorry, Wabbit. Skin. Skin. Black-tailed Jackrabbit. Oh, er was vroeger een game van Jackrabbit. Oh, die wil ik spelen. Dat is een vet coole game. Oké, okay, pick-up. Goede huid. Oké, okay, ik heb goede huid. Hij heeft veel klerenstiel gebruikt, dat konijn. Dus hij heeft goede huid. Go to Hosie. Hosie! Ik heb een kaal konijn gevangen. Hier. Dat is vet goeie. Ik heb een vet cool konijn. Let's bak hem. Boven een vuurtje wat we niet hebben. Wow. All right. It's getting late. Het is zeker laat. Het is al bijna 9 uur. Hold tab to show the weapon wheel. Okay, switch to the item wheel. Use the select camp from the crafting slot. And slash. Okay, okay. Okay, we gaan een kampje vuren. Een kampje vuur. We gaan een kampvuur maken. Dat is wat ik wilde zeggen. Cook that rabbit then. They're delicious on an open fire like this. Ooh. Maar ik kan geen konijnen bakken, weet je wel. Craft cook. Oké, okay, view the crafting menu. Oké, okay, we gaan craften, dat kan ik heel goed. Plain game. Ja, gewoon lekker simpel. Zonder kruiden, zonder poespas. Gewoon konijn, weet je wel. En niet konijn. Ik heb een nijntje nodig in mijn buik. Eet. Oké, okay, lekker eten konijn. No, I'm fine. I don't like eating this late. Hij zegt... After all that. Heb ik zelf mijn pot verdorie, kan ik nog eentje koken. Nog een stukje konijn. Ik heb echt vet honger, jongen. Oh, konijnenfrikandel, dat zou lekker zijn. Konijnenfrikandel. Oh. Met konijnensaus. Ik denk dat hij nu wel genoeg gegeten heeft, toch? Dan moet ik er nog eentje bakken. Arthur, jongen, hij houdt echt niet op met zijn konijnen. Als hij eenmaal konijn eet, oh, vindt hij zo lekker. Vindt hij zo lekker, hè, die Arthur. Maar wat verhoogt het nou eigenlijk? Mijn health? Ik heb geen idee wat het doet. Eén dead eye, zo te zien. Oké, dat geloof ik wel. Oké, leave. Dit kan ik wel. Hoppakee, lekker man. Alright. Well, en nu? We better get some rest. Ja, slapen. Slapen is goed. Slapen is baas. Slapen is lekker. Hey, we hebben 50 likes. Monster. Lekker jongens. Thanks. Wat zeggen we dit? Oké, slaapje doen. Slaap je tot 7 uur 's ochtends. Dat is toevallig. Mijn wekker staat ook om 7 uur 's avonds. 'S ochtends. 'S avonds. 7 uur is een mooie tijd om op te staan. En dan moet ik om 8 uur op mijn werk zijn. Easy. Gok eens wat een curvela is. Dat is een frikandel gedoopt in curry en dan nog een keer in de frituur gemikt. Denk ik. Lekker man. Oh. Nou heb ik zin in een frikandel. Je wordt bedankt. Zo. What's your plan? Well, we'll see if we can track him, but we might need to lay bait to draw him out. Bears like fish, obviously, but they also have a sweet tooth. Yes, zeker. A lot of fellas bait, then shoot from the trees, but I prefer to hunt on the ground. More dangerous, but we'll have a much better chance of getting a good shot in. And if he bolts, we can start right off after him. Heel goed. Ik ben zelf meer van de veilige aanpak. Safety first, kids. Altijd. Waarom zou je op een beer schieten vanaf de grond als je ook in een boom kan gaan zitten? Beren kunnen trouwens ook vet goed klimmen. Dus, wat moet ik nou weer koken? Potent predator bait. Daarvoor hebben we nodig...
Gritty fish, meat en blackberry. Oh, dat vinden beren lekker blijkbaar. Beren kunnen klimmen in bomen. Dus als je ooit achtervolgd wordt door een beer, moet je niet in een boom klimmen. Is dom. Beer klimt achter je aan. Ja? Beer klimt achter je aan. Is dom. Pak beerje. En dan is het zeg maar einde oefening. Hold escape to tear down the camp. Dat doe ik. Tear down camp. Er stond hold escape. Het is F. Koek, koek. Oké, mount your horse. Waar is paard? Daar is Frikandel speciaal. Oké, okay, hier. Oké, let's start op. Wacht, hey. Hop, zo. Dan spreekt het uit als Cervella. Okay. Ah, nee, man. Wat denkt iedereen? Wat denkt iedereen? Oude Vakengames veteraan terug. Welkom terug, Shadow. Welkom terug. Ik moet op een beer jagen, dus... I'm hunting beer. I'm hunting very big beer. Ik ga zeg maar op Winnie de Pooh jagen. Ik heb net Nijntje overal geschoten. En Bambi, die heb ik ook al dood. Nu wil ik zeg maar Winnie de Pooh. Winnie de Pooh jagen. Waarschijnlijk word ik zo meteen opgevreten door een beer met klauwen van 36 centimeter lang. Maar dat maakt niet uit. Gaat om het idee. Gaat om het idee. Ik moet nog oefenen. Ik moet oefenen hoe je op een beer moet schieten. Dat heb ik nog nooit gedaan. Er lopen hier zeg maar niet heel veel beren rond in Juliana dorp om op te oefenen. Dus het is helemaal moeilijk. Moet je naar de snackbar gaan? Ja, nee, hallo, ik ben op dik genoeg. Als ik zo nog een frikandel eet, dan plof ik. Dat is niet goed. Slecht voor mijn bloeddruk. Dat kan sowieso. Iedereen een nieuwe start. Ja hoor. Let's look by the water here, see if he's been fishing again recently. Oké. Dus we moeten op zoek gaan naar... Hoe kan ik nou zien of hij hier gevist heeft? Er staat niet een bordje, hier heb ik net gevist. Look for tracks, dung, bones. Any sign of him. Oké. You have entered legendary animal territory. Follow clues to track the animal. You can find legendary animals throughout the world. We gaan Articuno vangen. En Zapdos en Mewtwo. Oh, there's some paw marks here, Jose. They sure look big enough. Hmm. Good. Let's hope it's him. Waar is die heen? Daar is die heen gegaan. Can you tell which way he went? Ja, zeker kan ik dat. Dat is namelijk licht op de grond. Misschien had ik mijn gun mee moeten nemen. Waar is mijn paard? Wacht. Ik ben mijn gun vergeten. Dat is dom als je beren gaat schieten. Moet je wel je gun meenemen. Wat? Oh, stop. Ho. Oh. Hey, afstappen. Ik moet dit even oefenen. Oh, dit moet. Waar is mijn gun? Oh, hier. Wacht, nee. Huh? Hey. Waar is mijn gun? Horse cargo. Wat? Ik ben mijn gun vergeten. Dat is dom. Heb jij een gun? Mag ik jouw gun lenen? Waarom? Ik had een vet goede gun. Dat weet ik heel zeker. Ik had er net eentje. Bij de andere kamp had ik hem nog. Waar is mijn gun? Hier is mijn gun. Heel goed. Oké, got him. Daar is het spoor. Dus we moeten het spoor volgen. Legendary beer. Winnie de Pooh. Winnie de Pooh. Ik ga jou zo hard neerschieten, jongen. Stil. Stil. We zoeken Winnie de Pooh. Find the next clue. Ik denk dat dit er iets mee te maken heeft. Wat is dit? Berenpis of zo. Wait a minute.
Fizz. Something on the ground here. Stinkvis. Come on, see if there's anything. Daar is de volgende clue. Okay. You didn't bring a piece. Zeker wel. I bring a very big piece. Kijk jongens, zie mijn piece. Ik heb vet op jullie piece. Oké, daar. Vaak hoor je ASMR, sowieso. Find the next clue daar. Wat is dit nou weer voor iets? Beerpis jongen, sowieso. Beerpoep. Beerpoep. Ja, beerpoep. Something else on the ground, just here. I'll take a look then. Heb ik al gedaan, man. Jij nou zo oud en traag bent. Let's keep going. Shhh. Zien jullie beer? Wat vind je van de game tot nu toe? Vet cool, vet goed. I love it. Het is wel moeilijk. Synchroon afstappen. Het is vooral heel veel knopjes om te onthouden. En dat kan ik niet zo goed. Maar het is echt een vet coole game. Ik hou van dit verhaal. Verhalen zijn cool. I think we split up in each look. Ja, dat is meestal een goed idee. We could place bait here. That could work. What do you think? Bait. Altijd bait. Nooit opsplitten. There's bait here. Fine by me. Let's leave the bag over there. By those boulders up ahead, looks like a good spot. Je moet nooit opsplitsen op het moment dat het niet nodig is. Plant the bait near the large stones. Leg die zeg maar vol met large stones, ja? Er zijn hier heel veel large stones. Echt wel 20. B to open the satchel. En dan deze. Hoppakee. En dan open. Silver pocket watch? Wat? Nee. I do not want the silver pocket watch. Zoek het uit. Ik wil... Hoe kom ik hier nou weer terug? Back. D. Use. Ja, dank u. Potent predator bait. Oh, dat vindt hij lekker hoor, die beer. Go to the rocks. En pak je whisky. Kunnen we het erop leggen? Whiskey on the rocks. Wacht op de beer. Oké, ik zie geen beer. Er ligt een steen in de weg. Zie niks. Big scar down his face. Oké, we zoeken een beer. Hey, did that bait look okay to you? Ja, perfect. So. You're the expert. Is dat een perfecte bait? Ja, ik heb een gun. You okay? You seem nervous. Waarom zou die nerveus zijn? Loop gewoon een grote beer. Misschien moet iemand die kant op kijken, voor het geval dat hij komt. Voor die kant. Let's just take a look at that bait. Hallo zeg, we zitten hier nog geen 10 seconden. Even een beetje geduld, hè. Geef die beer ook even de tijd. Misschien zit die beer ergens te poepen. En heeft hij nu geen tijd. Misschien is die beer aan het werk. Jongen, wat rustig, Marley. Er is niks mis met deze bait. Give me a hand here. Got your knife? Easy. Winnie de Pooh. Oh, no. In zijn kont. Return to the area alone to track it. Go to Hosie. Hosie, waar ben je, vriend? Is he gone? Nee, hij is niet gone. Hij is die kant op. Hij komt vast wel weer terug. Broer, wat deed je? Wat deed je? Het is een vleeswond. Het is een schrammetje. Thank you. I think. That was fun. Ja, prachtig. You know what, Arthur, waarom gebruik je kleine als je ook groot hebt? Hij doet wat snap. What is it? It's a map. Oh, thanks. Gave it to me. Well, I stole it from him, but that's another story. Op de kaart. He said it told him where to find some real big animals. Well, thank you. It's a pleasure. Ik heb een kaart. You saved my life, Arthur. Oh, zo ben ik. Zo ben I think I'm going back to camp to lick my wounds. Ja, doe dat. You coming or you gonna track that monster? Well. Ik blijf hier. Ik wil die beer hebben. I'm gonna stick around here for a while. Hij is wel dapper. Heeft hij nou mijn gun ook meegenomen, die vent? I'll see you back at camp. Oh nee, heeft hij op zijn rug. Yeah. Goed. Hij heeft de gun op zijn rug. Hij niet, zeg maar, die gun. Want zonder gun wordt het hem niet. Dus we moeten het nu zelf doen. Oké. In schooltermen, om even in de meesterspeak te blijven. We hebben nu de voorinstructie gehad. Nu is het tijd voor de zelfstandige verwerking.
Dat is niet goed. Brons. Brons is niet goed. Inspect broken sticks. We gaan hem zelf zoeken. Oké, daar moeten we heen. Oké, we gaan die beer zoeken, jongen. We jagen hem vol met lood. Die hele beer. We maken er gewoon een vloerkleed van. Stom beest. Maar hij heeft hier alweer lopen poepen. Zie je wat die beer aan het poepen was? Beer moet altijd poepen. Een echte beer poept. Dat doen beren. Must be near. Must be near. Oké, daar. Ik zie hem. Be very, very quiet. Hell back! Uh-oh. Uh-oh. Trein. Volgens mij heb ik hem. Volgens mij heb ik hem. Daar is de trein, daarboven. Al die mensen in de trein hebben precies gezien wat ik ook zag. I killed, zeg maar, Winnie de Pooh. Lekker bezig, Winnie de Pooh. Jij bent mijn nieuwe vloekleid. Dat mag op zich wel weer openstaan, Arthur. Tenzij die doet alsof hij dood is. Oh, dat is een flinke beer, jongen. Dat is een flink beest. Legendary grizzly bear. Aha. Ik heb mijn eerste legendary. Lekker, Vaco. Lekker. Oh, jeetje. Wat een blote beer. Wat een blote beer. Legendary Barati grizzly bear. Animal fat. 10 plus dingetjes. Goeie stuff. Goeie stuff. Oké. Okay. When you skin or pluck an animal, you take meat from the carcass. You can cook and eat this meat at your camp. Oh ja, lekker man. Lekker, beer. Lekker met saus. Perfect. Waar is mijn paard? Waar is Frikandel? Daar is Frikandel. Kom hier, Frikandel. I need you. I need you, I need you, I need you. Hier, stow. Hier, neem jij even die berenvel mee. Ah, dat is een idee. En dan. Oké. You cannot harvest all of this animal. Ah, boeiend. Oké, en nu? Waar moet ik hem nou heen brengen? Wacht, ik moet even op de kaart kijken. Oh, nee, stop die gun weg. Op de kaart, wacht. Op de kaart kijken, is perfect. Oké, beer is dood. Er staat een kruis erin. Beer is gone. Waar moeten we dat nou naartoe brengen? Hier? Nee, denk het niet. Waar moet ik dit heen brengen? Hier. Stiffe ding. Trapper. Met een dierenpootje met geld. Waarschijnlijk moet ik hem daar naartoe brengen. Toch? Hoppakee. Laten we daar naartoe gaan. Terug. Heb ik nu een GPS op mijn ding staan? Nee. Waarom heb ik geen GPS? Ah, niet GPS. Ik ben een luie cowboy. Hier. Addmarker. Z. Hoppakee. Waypoint. Daar. Dan kunnen we in ieder geval zien waar we naartoe moeten. Want ik ben een luie cowboy en ik ken het land niet. Dus ik heb geen idee waar ik überhaupt ben. Galloping causes a horse stamina to drain. Push the horse too hard and it will buck you off. Well, then that horse can go off. Dat doet wel ook wel een zogeheten berenhap. I see what you did there. Ik had deze beer berenhap moeten noemen. Maar ik vond Winnie de Pooh vond ik beter. Ik had hem ook Mowgli kunnen noemen. Of niet Mowgli, jammer. Baloo. Baloo de beer. Een trapper hebben we nodig. Oké, dat kan ik. Maar ik mag toch af en toe wel een beetje galopperen. Of is het paard echt zo luid dat hij het helemaal niet wil? Kijk uit, paard op de weg. Dag meneer. Je mag toch af en toe wel even een beetje galopperen? Wat heb je nou een paard dat niet wil galopperen? Dan maken we frikandellen van. Van dat soort paarden. Rare beesten. Daar houden we niet van, rare beesten. Je weet dat je al een paard hebt. Of je moet een wilde hebben. Ik heb een paard. Dit is mijn paard. Dit is frikandel curry. Heet dat beest. Een frikante curry is op zich prima paard. Alleen hij luistert af en toe niet best. Dat is niet erg, toch? Hij moet af en toe gewoon een beetje wennen ook nog aan me. Ik zag een Flappy. Waar is Flappy? Ik zag hem ergens. Ik weet het niet meer waar. Komt hij daar even de partij goed weg, hè, de konijn? Komt hij even... Oeh. Ik had hem bijna voor zijn bakkes geschoten. Nieuw Hanover. Bounty $10.
Ik heb geen $10 om het af te betalen. Ik heb mijn geld uitgegeven voor mijn paard. Dus dat ik nou gestolen of gezien word hier, dan ben ik zelf de lul. Hey. Jij liep gigantisch in de weg, beest. Niet aardig. Got him. Geen idee wat I got, maar I got him. I got the bastard. Wat is dit voor beest? Oh, Bambi. I killed deze. Bambi. Oh. Bambi vlees is duur, vooral met kerst. Dat is heel duur. Heel duur spul. Hoppakee, een mooi pakketje. Alright, het is wel poor. Kan ik hem er nog bij leggen? Kan er nog wel bij, toch? Hoppakee, ja, de onder inderdaad. Heel goed. De onder. En door. You cannot harvest all of this animal. You have no place to store it. Wat nou uit doen dat have place to store it? Wat een zeur game. Hij moet gewoon ruimte maken voor me. Het is zo moeilijk hoor. Het is niet een makkelijke game dit. Wees het voor mij niet. Het is geen makkelijke game. En dat was het verhaal van Bambi, dames en heren. Ja, Bambi's moeder was dood. Geschoten in de film. Spoiler alert. En ik heb dat altijd zo sneu gevonden voor Bambi. Oké, moeten we hier zijn. Hier rechts. Oké, wacht. Waarom gaat hij in het bos wonen? Kom gewoon naar de kant van de weg. Dan kan ik je makkelijk dingen verkopen. Hey broer. This is the trapper. He buys whole animal skin, furs, hides and feathers. You can also craft various clothing animals. Oeh. Wat een vet coole baard heb jij. Sowieso. Oké, sell. Ik heb iets om te verkopen. Ik heb echt een perfecte legendary bear pelt. Is echt beste bear pelt ever. Ik kan hem je aanraden. $60. Dat is goed geld. I take it. $60. Ik heb het niet, zeg maar. Dus poor deer pelt. 90 cent. We hebben weer 69 cent. Hoe? Lekker. Oké, heel goed. Dit is perfect. The trapper can now use legendary bear pelts to craft garments. Hij doet zijn best, maar hij gaat er vandoor op frikando curry. Hey partygamers. Tim heeft nog nooit Bambi gekeken. Ah, dan mis je wel wat. Dan mis je wel wat. Bambi is een coole movie. Wel echt een tranentrekker. Dus je hebt wel, zeg maar, tissues nodig. Oh. Oké, wacht. We moeten even kijken. Waar gaan we nu heen? We hebben een kaart. Ik moet even op de kaart kijken. Waar we nu zijn. We zijn nu hier. Als wij... Hier is Horseshoe Falls, denk ik. Hè? Horseshoe Overlook, ja. Daar wil ik naartoe. Want in Horseshoe Overlook, daar zitten twee missies. En die wil ik wel. Ik wil missies. En misschien moet ik ook even dat tientje uitgeven om mijn bounty van mijn hoofd af te krijgen. Want als ik nu dus rond ga rennen in dat dorpje, dan willen ze hem allemaal doodschieten. Dat is niet goed. Dat is mijn taak namelijk. Aan de kant, man. Want we gaan nu als goed is weer illegaal gebied in, denk ik. Of niet? Nee, waarom is dat ding rood? Waarom loopt die rode lijn op mijn kaart? En dan niet de route, zeg maar. Your horse is dirty. Mijn paard is vies. Is er ergens een paardenwasserij? Brush your horse or ride it through water to clean it. Oké. Dus ik moet mijn paard door het water rijden. Ziet iemand water uit Do Not See Water? Ik zie wel een trein. Waar gaat deze trein? Waarom stopt dat ding random? Wat is dat voor rare treinrails? Stopt in the middle of nowhere. Niet eens een stationnetje of zo. Een klein stationnetje, 's morgens in de vroegte. Gewoon stopt gewoon. Hey. Goeie gun skills. Goeie gun skills. Ik ben te lui om dat konijn op te ruimen, maar... Gun point on aim. Of gun aim on point. Ik weet niet hoe je dat zegt. Ik ben vet goed bezig. Ik ben echt een goede schutter. Kut konijn. Hoge drukspuit erop. Gerbrand, ik ben daar helemaal voor. Ik ben daar echt voor. Ik wil graag een power ding. Power washer in deze game.
paard is wel bijna dood. Gelukkig hoef je geen 25 euro te betalen om door de sloot te rennen. Ik heb nog een sloot gezien. Ik heb wel een meertje gezien. Telt dat ook? Ik denk het wel. Mijn paard moet even een beetje bijkomen. Hier is water. Er zit vast een krokodil. Een eende. Fuck jou eend. Haat eende. Sterf. Wordt mijn paard nu schoon? In ieder geval zijn poten worden schoon. Dit was clean water, toch? Did you see that? Waarom schieten ze op me? Ze schieten op me. Ruben ondertussen. Trapt hij de deur uit je. Thanks, Ruben. Lekker. Heel goed. Yeehaw, Cowboy Arthur is in the house. Absoluut. Oh, wat moeten we doen? Accept voor $5. Thanks, Ruben. Let's find out. Wordt gewaardeerd. Oké, moet ik doen? De rules are simple, okay? Whoever shoots more of these bottles wins. Just draw your gun and aim when you're ready. Alright? Oké. Shoot! Easy, man. Ik moet al die flesjes overhoop schieten. Kan ik wel. Damn. Hij kan er geen reet van. Wat een idee. Daar nog één. 5-4. 5-4. Dat is 5 euro, meneer. Oh, that didn't make me happy at all. How about we raise the stakes? Is goed. Voor $10. Aha, that's a good call, amigo. Oké. Okay, whoever shoots 4 birds out of the sky first wins. Simple enough? Vogels? Stand near me, and as soon as they come out, it's anyone's shot. Oké, okay, fuck patient. Ah, they're the trying to catch me off guard, huh? 1. Twee. Heb ik serieus 2 vogels tegelijk geraakt? Volgens mij wel. Nee, niet. Reload! Ik moest wel raken nu, want anders ga ik echt dik verliezen. Drie. Come on, reload. It was a good try, but maybe next time, huh? Listen, you need to pay me for your loss, okay? Oké, is goed. Hier, heb je 10 euro. Ik ben een eerlijke man. Lucky for you, I'm having a bad day. Maybe we'll do this again, huh? Ik ben wel eerlijk. Ik ben eerlijke jongen, ik heb eerlijk verdiend. Eerlijk verloren. Zonder Deadeye is dit erg lastig. Had ik Deadeye kunnen gebruiken? Dat had op zich wel gekund waarschijnlijk. Maar goed, hè, weet je. Kijk, ik ben zelf die weddenschap aangegaan. Ik heb hem verloren. Ik was overmoedig. Ik dacht, dat kan ik allemaal wel. Kost het mijn tientje. Het is niet anders. Ik ben een eerlijke jongen. Zoals Donald Trump zou zeggen. 10 euro's op je muil, gauw. Goed varken. Kan ik de varken doodschieten? Dat zou wel lekker zijn. Een varken gourmet. In Valentine kun je een hotelkamer boeken voor 1 euro. Oh, oké. En dan kan ik slapen. Ik hou van slapen. Slapen is goed. Ondertussen bijna 69 likes, jongens, op deze livestream. Lekker. Wie van jullie knalt die 69ste erop? Dat is even een challenge voor jullie. 69. Oehoehoe. Ga Bounty Hunt in Valentine doen voor geld. Ik weet niet eens waar Valentine ligt. Ik denk dat ik daar nu naartoe ga. Dat ligt vlakbij Horseshoe Falls. Of Horseshoe Overlook, weet je, toko daar. Mijn paard is wel knijtermoe. Dus mijn paard moet even een tandje terug. Mijn paard moet even een beetje bijtanken. Mijn paard is zeg maar... Mijn paard kan het allemaal niet meer aan. Mijn paard is zielig. Het is een heel treurig paard dit. Frikandel speciaal of curry voor de bezigheid te wachten is niet het meest... snelle paard. Dat is niet erg. Wat niet is, kan nog worden. Hè? Wat niet is, kan nog worden. Maar voorlopig kan hij ook wel een beetje rennen. Kijk, dit is geen turbo paard met een spoiler achterop. Hè? Dit is geen Max Verstappen paard. Maar het is wel een snel paard. Redelijk. Ik was echt overmoedig, man. Dat was een koe, geen varken. Nee. Echt niet. Dat was een varken. Ik weet het verschil wel tussen een koe en een varken. Dat vraag ik namelijk elke dag aan Evie. Dan zeg ik, wat is dit voor plaatje? Zegt ze, oeh,
Daar bedoelt ze koe mee. En dan zei ik, wat doet de koe? Oeh. Dus ik weet heel goed wat de koe zegt, ja. Ik weet heel goed hoe koe eruit ziet. Ik weet heel goed hoe varken eruit ziet. En ik weet ook heel goed hoe een hond eruit ziet. Dan zegt de waf. Dan zegt de hond, waf. Oké. Standaard. Ik weet hoe die shit werkt, ja. Hoeveel moeten we nog rijden? Er zit niet echt een goede GPS op dit paard. Ik wil een betere GPS. Volgens mij zijn we trouwens. Rosberg doet een YouTube. Wist je dat? Nee, dat wist ik niet. Maar al die gasten hebben toch wel een soort van YouTube-account. Hey Bill. Wat staat hij te doen? Hij staat te piezen daar. Of je het even niet wilt doen, vriend. Denk een beetje aan de YouTube-TOS. Je bent net links een side-missie voorbij gegaan. Oh, ongetwijfeld. Side-missies vind ik nog niet echt heel erg boeiend. Ik ga voor de main story. Als ik al die side-missies ook nog moet doen... ben ik over 6 weken nog niet klaar. Waarschijnlijk ben ik het ook niet. Wat is er? Dutch, wat is er? Als je je broek maar aanhoudt, maat. Herr Strauss. Oh, dat kan ik. Dat kan ik. Duitsers helpen. Kijk, even vet goed in. Waar is Strauss? Waarschijnlijk LS, toch? Denk ik zomaar. Ja, joh, come on. Rustig aan. Oké, Strauss. Dat is onze Duitse vriend. Hallo, Jack. Blijkbaar heet hij Jack. Ik weet niet eens dat hij er bestond, maar blijkbaar heet hij Jack. Hallo, Herr Strauss. Herr Strauss. Ja, altijd. Maar voor jou heb ik altijd. Ik zat gisteren in je GTA 5 afleveringen te kijken. Nice. More enthusiastic paying back to someone like you. Of course. Who are they? Let me see. Dus we moeten geld ophalen. Chip Matthews works at Guthrie Farm. He's a hand, I believe. Mr. Robel, small holder at Robel, runs the operations there badly. Miss Lily Millet is a ranch maid up at Emerald Ranch. And here was me believing Dutch's bluster about us helping. Waarom geven zij hem geld? It's legal work, Mr. Morgan. Debtors belong in prison. We are doing them a favor. Waarom hebben ze schulden bij hem? Hij is een Duitser. Waarom hebben ze schulden bij een random Duitser in een bos? Individuals that owe the gang money are marked up. Ah, oké. Het LS dollartje. Seek out the debtors and recover the money. Ah, oh, dat kan ik wel. Dat kan ik wel. Denk ik. Ik zoek een LS met een dollartje. Heb je hier ook een gele Infernus? Niet dat ik weet, maar ik hoop nog steeds ooit dat ik mijn paard geel kan spuiten. Dat zou cool zijn. Ja, Dutch, ik ben bezig. Even bezig. Dutch denkt, ik heb even tijd voor hem. Hij heeft geen gelijk in, ik moet een Duitser helpen. En als de Duitsers geholpen moeten worden, staat Arthur altijd vooraan. Hoppakee. You must increase your bond with a new horse before it's able to perform additional actions such as rearing. Dit is toch mijn paard of niet? Nee, dit is niet mijn paard. Waar de fuck is mijn paard? Hey. Yep. Dit is niet mijn paard. Of wel? Jawel, het is wel mijn paard. Misschien moet ik er een kenteken ophangen ofzo. Dit is, jawel, het is wel Frikandel Curry. Jawel, oh sorry paard, ik had je niet herkend. Ik dacht dat ik een zwart paard had, joh. Blijkbaar niet, oké. Okay. Misschien is die vies, dat kan. Moet ik even door de wasstraat rijden. Is er een paardenwasstraat in deze game? Dat zou mooi zijn. Rijden we er gewoon even doorheen. Inclusief sop en zo. Dat kan je altijd doen bij... wat zijn die dingen? Autowasstraat dingen. Ik snap echt niet waarom je je auto in een sop zou zetten. Want als ik 2 meter verderop rijd, dan is mijn auto weer vies. Dus dat is echt nutteloos geld. Ja. Ben ik ver? Nee man, houd toch op. Ik ben net begonnen. Het is mijn 3e uur of mijn 4e uur in deze game. De speedrun van deze game is al 18 uur geloof ik. Dus zelfs als ik op wereldrecord snelheid deze game zou spelen, dan ben ik minimaal 18 uur bezig. En dan heb ik het nog niet uitgespeeld. Dus aangezien het de eerste keer is dat ik deze game echt zeg maar serieus speel, is dit wel een dingetje. Borstel hem even. Moet ik een paard borstelen? Hoe doe je dat? Wacht. Stoppen. Stop, paard. Wacht, Frikandel Curry. Oh, hier, Brush B. Ga jij paard even borstelen? In the middle of nowhere.
Wordt hij daar schoon van? Oké, hier. Feed. Hier, neem een... neem iets. Ik weet niet wat hij krijgt. Feeding your horse will replenish his course. Oké, heel goed. Hier, neem een schouderklopje. Alright. Alright, je bent een lief paard. Je bent een lief paard. Je bent een lief paard. Oh, dat is goed voor zijn bond. Oké, heel goed. Oké, stap op Frikandel Curry. Ik hoop dat hij schoon is nu. Denk het niet, maar vraag. Yeehaw! Voor mij heeft hij namelijk alleen maar zijn nek gepoetst. Daar wordt hij niet echt proper ervan. Oh. Wat is er aan de hand? Wat is er aan de hand? Ah. Ik wil zeggen, niet achter een paard staan! Shit. Oh no! Mijn hoed! Hier. Dat was dom. Meneer, jij bent een paardeneigenaar. Dan weet je toch dat je niet achter een paard moet gaan staan? Hij wel 224. En Horse Reviver. En cartridges. En peuken. Oké. En nu? Als de paard ontsnapt. Levenslink. Het is magische paardenpoets. Dat is heel magische paardenpoets. Inderdaad, even in de chat voor die vent. Wat had ik kunnen doen om die man te redden? Hij stond daar gewoon een beetje te staan en ik kreeg een keer... Your horse is agitated by a predator. Ze loopt een roofdier. Waar? Is dat een roofdier ergens? Geen idee waar. Maar als hij aan Frikandel Curry durft te komen, hè? Dan is dat roofdier nog niet jarig. Dan zal ik eens laten zien wat ik echt doe. Looten is niet goed voor je honorpunten. Auw. Dan zal ik dat niet meer doen. Dag cowboy. Ja. Dat zal ik dat niet meer doen. Dat is wel goed voor mijn geld. 2,24. Dat is goed geld. Ik heb net $10 verloren met een weddenschap. Dus ik moet... moet mijn geld wel een beetje bijverdienen natuurlijk. Hè? Hier, dit is diezelfde... Dat is toch een fucking... Oh, dat is wel een koe. Auw. Hey, dat is heel dik varken. Kijk. Links. Ik dacht, het is een varken. Het is niet. Het is een... Is dat een koe? Een rare koe. Een bijzondere koe. Dit is wel een... Nee, het is ook geen varken. Oh. Oké, LS. Hier moeten we zijn. Ik heb alleen geen idee wat ik moet doen en hoe ik het moet doen. Oh, jij bent een cowboy. Ja, sowieso. I'm a poor lonesome cowboy. One of Strauss' debtors was last seen in this area. Search the area to find them and reclaim the debt. Okay. Search the area. Hello? You can speak with people in the area to find out what a debtor is. Debtor, debtor. Okay, jij, maat. Ik zoek iemand die diep in de schulden zit. Ik heb zeg maar... Een paar vragen aan hem. I was told I could find a Chick Matthews up here. Chick Matthews? Might want to talk to that fella over there. Nah, I'm just here to work for the season. Oké, we zoeken iemand die Chick heet. Dat zal deze knaap wel zijn, denk ik. Weer Chick? Je bent geen chickie, je hebt een baard. Dus je bent sowieso geen chickie. You Chick Matthews? Oh, no, not me, sir. That's the greenhorn over there. And there he goes. Hij was het wel. Wat een boef. Wat een boef. Chase and capture Chick Matthews. Kom hier. Waar is die vent? Waar is die bastard? Wat een etter. Use the lasso. Oké, waar is mijn lasso? Hier. Beetje de boel bedonderen, jongen. Niemand bedondert Arthur Matthews, voor die vent ik heten mag. Arthur nog wat. Arthur Bob. Denk ik dat hij het. Ik weet niet eens die vent heet. Wat heeft... Dat is toch dom? Altijd komen je schulden achter je aan.
Oh, ik ben al boos. Ik ben vet boos. Ik ben chagrijnig. Trein. Oké, okay, daar kan hij dus niet langs. Hoe doe je dit ook alweer? Jump to train. Zullen we het niet doen? Got him! Je vriend. Ja, ik wil gewoon... Heb je ook tikkie? Lucky I ain't taking your teeth as well. Chick's treasure map. Ik wil zeg maar gewoon geld. Dat is wat ik wil. Niet een schatkaart. Come on zeg. Ik ben geen piraat. Ik ben een cowboy. Piraten hebben schatkaarten. Ik ben een cowboy. Ik wil gewoon geld. Ja? View the map to find the depths location. Oké, okay, map. Waar is de map? Hier is de map. Oké. Okay. En nu ben ik dus op zoek naar geld. I guess. Hoe kan een mens geld vinden? Want ik ben nu hier. Waar ligt dat dan? Staat er niet op. Dat is het postkantoor. Heeft hij het echt zo ver weggestopt? Je hebt het toch niet helemaal... Nee, heeft het echt niet helemaal zo ver... Nee, dat kan niet. Daar geloof ik niks van. Wat zoek ik? Überhaupt. Hier? Nee, dat is die trader. Oké. Okay. Open the statue beholding B. View the map. Oh, waarschijnlijk is het een andere map. Even kijken, deze map. Chick's treasure map. Oh, zo. Oké. In een boom. Een holle boom. Oké. Wat staat aan de achterkant? Niks. Oké. Dus we zoeken een holle boom. Oké. Go to the area. Oh, dat is wel fijn. Ik wil zeggen, als ik ergens in deze wereld gewoon een holle boom moet vinden, dan kom ik er nooit achter waar het is natuurlijk. Ze zijn wel zo aardig om me te vertellen waar ik ongeveer een beetje moet zoeken. Hey. Kalakoen. Kalakoen op je boterham 's ochtends. Dat is vet lekker. Kalkoenfilet. Geld voor Mr. Strauss. Hey, Mr. Strauss. Ik ga met een goed idee. Jij gaat weg. En ik ga niet met jou mee. Nou, waar zou het nou in zitten? Waar zou het in zitten? Een rare plek om je geld te verstoppen. Breng het gewoon op de bank. Search. Oké, zit hier geld in? Hallo, geld. Hallo, hoeveel is het? Zeker 5 euro. Denk ik. Chick's dead money. Ah, er staat niet hoeveel het is. Nou zeg. Ik dacht zeker een tientje. Zeker een tientje. Return the debt to the camp funds or collect another debt. Oké, nou ben ik een beetje in de buurt van anderen. Wacht, even kijken. Oh, nee, niet die. Kaart. Ben ik in de buurt van een andere? Waarschijnlijk totaal niet, hè? Hier is... Dit zijn ze waarschijnlijk, hè? Hier. Zo ben ik in principe best wel dichtbij. Laten we de volgende zoeken. We gaan nog meer geld zoeken. Ik wil veel geld verdienen. Ik wil rijke cowboy worden. En ik wil een paard met gouden spoilers. Dat is wat ik hebben wil. Dus daar moet je wel moeite voor doen. Als cowboy, zeg maar. Oh, hier is water. Kan ik mijn paard schoonmaken? Kijk, daar wordt hij mooi schoon van. Perfect. Perfect. En dan gaan we hier overheen. Ik moet er wel even een beetje leren hoe het allemaal werkt, hoor. Ik druk nog regelmatig op het verkeerde knopje. Best een moeilijke game. Om in één keer te snappen. Ik hoor een heel eng beest. Word ik daar blij van? Nee. Is dat eng? Ja. Jo. Search for Lily Millets in Emerald Ranch. Lily Millet. Oké, Lily Millet. Dat klinkt als een meisje. We zoeken een meisje. Ben jij Lily Millet? Denk het niet, hè?
housemaid here called Lily Millet. You know where she is? Don't know. Oh. Thanks, hé. Jij bent beurl op, Sam. Daar houden we van. Jij bent een maid, ben jij. Good evening, partner. You look like a man on a mission. That's so. We kunnen hem niks vragen. Oké. Okay. Hij zit niet. Waar vindt een mens een huismeid? In huis, natuurlijk. Logisch. Dan. Hey, maat. Binnen. Just over there by the store with Cooper. Bij de winkel. Waar is de winkel? Hey, dag hond. Dag. Dag hondje. Bij de winkel. Oh, het gebied wordt kleiner. Oh, dat is goed. Dus ik moet hier bij de winkel zijn. Oh, come on. Why has it always got to be such a goddamn performance with you? Hey, geef geld, Lily. Lily. Where's our money? Geef geld, Lily. What? That loan you took. It's payday. I'm sorry. I don't have it right now. Well then. Dan hebben we een probleem. A big problem, don't we? Cooper, give him what you've got. I ain't giving him nothing except a lesson in damn manners. Zeg! Dat zijn geen manieren. Dat zijn geen manieren, Cooper. Dat zijn geen manieren. En volgens mij wordt Evie wakker. Dat is niet de bedoeling. Zal ik doen, Bren? Zal ik doen? Oké. Okay. Geef. Evie is wakker. Sneu. Waar is de geld? Recover the money. Heb jij, waarom heb jij het geld bij? Okay, got it. Lily's dead money. Hey, you know what I'd do to thieves? Law hear about this. I didn't steal that, it's a debt. Damn it. Oh, yay. Probleem. Alright, witness for robbery. Yeah. Ik deed niks. If they report your crime, then law will be dispatched. Uh-oh. Uh-oh, come on. Ik kwam alleen maar mijn schulden halen. En mijn dead eye is trouwens op. I need more dead eye. Hoe komt de mens aan dead eye? Items. Geen idee. Voor mij deed hij met peuken. Healthcore en stamina core. Hoppakee, dat is een blikkie. Oh, bonen. Okay, bonen. You have lost your hat. Ik ben mijn hoed kwijt. Oh no! Oh no! Stop de witness, niet vluchten. Oké. Okay. Ik ben helemaal pussy, hè. Elke keer als ik denk, oh jee, het gaat fout, dan ga ik er vandoor. Moet ik niet doen. Je moet vechten. Vechten voor je rechten. Dat is belangrijk. En nou ben ik mijn hoed kwijt. Waar is mijn hoed? Ik heb geen hoed meer. No. Nieuw Hanover, bounty $15. Slaapt Evie weer. Ja, hij is weer stil, Evie. Maar hij is wel leeg, zeg maar, dat ding. Je kan dead eye recoveren door te slapen, te roken en door alcohol te drinken. Mwah. Alles wat goed is voor je gezondheid, zeg maar. Alles slaap is goed. Oké, maar hoe kom ik nou van die... Wacht, hier is een postkantoor, geloof ik. Ik wil van die schulden af. Ik heb geen zin dat die vent elke keer achter me aankomt als ik weer eens een keertje voorbij rijd. Ik kon het afbetalen bij een postkantoor, begreep ik. Pay bounty, hier. Clear this right up for you. Alsjeblieft, nieuw Hanover. I hope you understand that I was set up. Alsjeblieft, $15. Ik kan geen geld over, man. Thank you. Really? Maar verlaatelijk doen ze nu niet meer moeilijk. Maar ik heb geen zin in gedonder elke keer. Geen zin in gedonder. Oké, we moeten er nog eentje doen. We moeten nog één schuld ophalen. En zo eng is deze game helemaal niet. Valt allemaal best wel mee. Tot nu toe heb ik alleen maar een beer doodgeschoten. Valt allemaal wel mee. En ik heb wat geld opgehaald. Nou, hey. Dat is goed, toch? Dat is alleen maar positief.
Ach, dit ding ook piepen. Dus ik zet even de babyfoon uit, Brent. Want hij gaat piepen. En dat is vervelend. Dat is vervelend. Dat is vervelend. En Brent ligt zeg maar naast even de kamer ernaast. Dus die hoort het wel. Als het even gaat huilen. Die hoort het wel. Zitten er enge dingen in? Nou, valt wel mee toch. Wat was eng tot nu toe? Ik heb niet heel veel enge dingen gezien hoor. Ik hoor wel een paar wolven nu. Of coyotes waarschijnlijk. Waarschijnlijk zijn het coyotes. Maar in dat geval heb ik een gun. Een zieke gun. Oh, wacht. Hey. Kijk. Yeehaw. Als we aangevallen worden, dan schieten we gewoon een kogel dwars door het heen wat ons aanvalt. Yeehaw, zeggen we dan erbij. Dat is sowieso iets wat je heel vaak moet roepen. In deze game moet je gewoon yeehaw roepen. We hebben trouwens 69 likes met z'n allen. Lekker jongens, thanks. Beste getal ever. Wat is dit voor ding? Wat is het? Ik heb iets doodgeschoten. Ik weet alleen niet wat. Wat heb ik doodgeschoten? Een coyote. Ah, coyotes zijn pleurisbeesten. Dus die moeten dood. Won't take long. De beest is dood. Die merk je niet zoveel meer van hoor. Jonge. Heel goed. Ik heb een huid. Poor coyote vel. Wauw. Oké. Ik heb een slechte coyote huid. Misschien dat ik hem niet met een shotgun dood moet schieten. Maar met mijn kleine pistool. Of met mijn boog. Had dat ook gekund. Come on. Yeehaw. Yeehaw. Zo zit inderdaad heel hard te roepen. Maar als ik dat doe, dan wordt... Oeh, jammer. Dan wordt Evie nog meer wakker. Vol in de remmen. Ondertussen, zomaar. Er al 5 eurotjes op deze livestream. Thanks, zomaar. Lekker bezig, chef. Ik zeg niks, heeft hij erbij gezegd. Oké, maar je zegt nu zeg maar wel wat. Je maakt het ingewikkeld. You've unlocked rearing with this horse. I do not want to rear this horse. Godverdamme, vies bekritis. En de paardenstamina is increased tot level 4. Ik denk zomaar. Dat is aardig. Ik zeg proost. Op zomaar. Gewoon zomaar proost. Moet wel een beetje goed in de gaten houden trouwens waar we naartoe moeten. Maar ik werd afgeleid door dus zomaar. Dat is niet goed. Oeh. Moet me niet afleiden als ik bezig ben met een drukke cowboy missie. Wilde paarden trouwens hier. Hoe ver moet ik nog? Even op de kaart kijken. Op de kaart. Altijd kijken op de kaart. Als je niet weet waar je naartoe moet, op de kaart. Oh, valt wel mee. Gewoon in mijn gradehuis. Gewoon rechtdoor. Gewoon rechtdoor. Altijd. Altijd rechtdoor. Altijd. Lekker hoor. Yeehaw. En hopelijk moet ik niet weer in elkaar mappen zonder gun, want dat is niet mijn tactiek. Mijn tactiek is altijd gewoon eerst schieten en dan vragen stellen. Dat is mijn tactiek. En we moeten hier nog steeds een schuld innen. Het is wel een beetje eng als er gewoon random, zeg maar, een cowboy 's nachts je huis binnenkomt. Who's there? Gaat je niks aan? Geheim. Is dit mijn... Dit is mijn gebied. Dit is mijn huis. Wat doe ik hier? Ik wil helemaal niet hier. Moet ik helemaal hier naartoe? Jij mag. Wat is het net? Mr. Vreubel. Oké, dan gaan we daar naartoe. Dit is thuis. Dat is helemaal verkeerd, man. Ik zit weer eens niet op te letten. Mr. Vreubel. Dat is niet waar wij moeten. Sorry, jongens, dat ik even binnen kom vallen. Hoe kom ik hier nou weer uit? Wacht, wie hier? Heeft dit paard geen koplampen of zo? Dat zou echt heel fijn zijn. Dat is een dingetje. Dat staat toch mooi. Waarom hebben ze dat niet gewoon eerder bedacht in deze tijd, zeg maar? Dat je gewoon een lamp op een paard kan plukken, kan plakken en dat je dan kan zien waar je naartoe gaat, 's nachts. Want ze hebben geen straatverlichting. Dus hoe weten ze nou waar ze naartoe moeten? Ze hebben ook geen GPS. Dus ik moet alle bordjes zelf lezen. Dat is vet moeilijk. Ja. Gewoon een paard met verlichting. Ideaal. Hier moeten we naar boven. Dan moeten we hier ergens zoeken waarschijnlijk. Hier. Oeh.
huis. Yeehaw! Yeehaw! Oké. Zien we iets? Nope. Hallo. Laat die Jeffrey. We moeten op zoek naar mensen die mij kunnen vertellen waar de schuld is. Je kan de lantaarn in je hand houden, dat is waar. Stukje dynamiet. Nice. Is een lantaarn. Hallo? Mama? Hallo? Hallo? Waar is iedereen? Er is hier niemand. Iedereen slaapt natuurlijk, het is donker. Hallo? Knock, knock. Knock, knock, Mr. Rob. Called it. Przepraszam, co pan robi w moim domu? No speak polski. Mi no speak polski. English? You speak English? Me, Silesia. Yeah, good for you. Upper Silesia. I'm here for money. You borrow Duku. From a German man? Aha, German. Duitsers en Polen hebben over het algemeen niet zo'n beste relatie met elkaar. I don't speak German neither. I'm here for money. Money. That you borrowed from Leopold Strauss. Hij weet wel waar ik het over heb. Hij weet het wel. Leopold Strauss. Strauss. Die Duitser. Where is it? Well, no, I have nothing. It's very bad winter. We've all had a bad winter, pal. Where is it? Waar is die doekoe? Now, you remember where you're keeping that silver? Waar is mijn doekoe, jongen? Waar is mijn doekoe? Waar zijn die zlotties? Waar zijn de zlotties? Still don't understand you. God damn it, you have a debt to Harris Trash. Hier, waar is die doekoe? Geef me die doekoe. Ja, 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 zeker wel. Wat? Ga je hem ook een pen geven? Goed, is goed, valuable. Is Warszawa. Warszawa, wat is Warszawa? Wat is Warszawa? Anything in here or out there? Loot the house. Oké. Kijk wat die vent allemaal verstopt heeft. Ben je opnieuw begonnen met de storyline of ben je verder gegaan? Ik ben opnieuw begonnen. Wat is dit? Somewhere. Ik dacht, ik heb een nieuw kanaal, dan moet ik ook wel zeg maar opnieuw beginnen. Oh, ja, very valuable. Very valuable, een oud klokkie. Hij neemt zijn peuken mee. Jazeker. Ja, ik neem je peuken, mijn vriend. Absoluut. Absoluut. Hij verstopt. Wat zit hier in dit laadje? Aan de kant, maat. Hij staat ergens bij. Hij houdt iets verborgen. Zilveren ketting. Hij must eat. Jij eet je sigaretten op. Platinum spring bracelets. You can use valuables. Oké, ik heb genoeg. Mooi. Warszawa is Warschau. Oké. Waar is mijn paard? Waar is Frikandel Curry? Voor mij komt hij eraan. Komt hij eraan, Frikandel Curry? Frikandel Curry in 3, 2, 1. Daar is Frikandel Curry. Heel goed. Wee! Oké. Mooi. En dan terug naar huis, I guess. Want we hebben alle drie de schulden, hebben we. Dus, dan moeten we nu terug naar... Oké, donate to camp. We gaan even een donatie doen. Normaal gesproken zijn mensen in de chat die dat doen. Nu ben ik het zelf, ja. Dus, wacht, terug. Oké, zo. We gaan eens even een donatie doen in ons eigen thuiskamp. Zo zijn we. Ik ben een genereuze man. En bovendien heb ik een opdracht gekregen van Herr Strauss. Om Bambi dood te schieten. Boom, headshot, biatch. Wacht, ik wil gewoon mijn normale gun. Mag mijn normale gun? En stop maar weg, dat ding.
Niet de fiets van Bren vergeten. Nee, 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 zou ik nooit durven. Zou ik nooit durven. Libbert heeft wat gezien. Oh, jawel. Ik weet niet wat ik gezien heb, maar ik heb het gezien. Sowieso, ik heb het gezien. Geen idee wat ik gezien moet hebben, maar I got it. I got it gezien. Vergeet de fiets. Als ik dat doe, wordt Bren heel boos. Donate the recovered debts at the camp funds. Eerst mijn paard vastzetten. Dan ben ik straks mijn paard kwijt. Hoppakee. Hoe zit je paard ook weer vast? Lead? Wacht. Oh, niet mijn paard. Hij moet even vaststaan, anders ben ik hem straks weer kwijt. Hier, hitch horse. Wacht. Hitch. Hier. Mr. Morgan. Ja, dacht ze zo. Hoppakee, vastzetten dat ding. Oh, echt waar? When it was convenient to head into Emerald Ranch, he's looking at a few business things there. Ik heb hem maar een tijd voor business. He'll find something too. He always does. Will you be well now, Mr. Morgan? I'm always well. Wat is dit mens vervelend? Ga weg! Ik moet geld doneren. I need to make a donatie. Waar is die shit? Hier ergens, denk ik. Ja, hier. Kan ik het ook zelf houden? Dat zou ook mooi zijn. Give all debts, tuurlijk. Tuurlijk doe ik dat. Ik doe precies wat er van me gevraagd wordt. Alle schulden in het potje. You'll receive a cut of each recovered debt you donate to the camp funds. Hoppakee. $5.25. $4.33. En €5.11. Nou, dat is niet veel geld, maar het is wel voor mij. Dat is wel voor mij. Use the ledger to purchase a camp upgrade. Wat is een ledger nou weer voor ding? Dit boek, denk ik, I guess. Een kamp upgrade. Oké. Oh, hier kun je precies zien wat iedereen ingebracht heeft. Zijn we aan een lijst van donaties. Below, oké, browse. Ik heb best wel wat geld ingebracht. Tilly heeft een wortel van 25 cent. Goed gedaan, Tilly. Linkerkant, vierde van onder. Tilly heeft een wortel ingeleverd voor 25 cent. Yo, Tilly, ik ben trots op je. Wat hebben we hier? Strauss Medicine Wagon. Increases total supplies. Includes snake oil to restore dead eye. And bitters to restore stamina. Even kijken of we het allemaal hebben. Ammunition and arms. Arthur's Wagon. Increases armory supplies. Adds repeater ammo and arrows. Horse station. Buy a horse station. $240. Voor een paardenhal. Het is een hek. Een hek voor $240. $240 voor een hek. Kan je bakkers nog verder open, zeg. Dit kan ik niet eens betalen. Ik denk dat we dan toch hier maar weer voor gaan. I guess. Hoppakee. Strauss Wagon. Heeft Strauss nu een beter huis of zo? Dus ik ben en zijn geld ophalen... En vervolgens koop ik voor hem een nieuw huis. Herr Morgan. Deze kamp upgrade zo snel mogelijk kopen. Very good. Well, if it's pleasure you're after, there is one other. This farmer preacher fellow I met in Valentine, Mr. Downs. Downs. Opinionated little do-gooder. Yeah, I know the one. I certainly know the type. Thank you, Herr Morgan. Graag gedaan, Herr Strauss. Like you said, it's a pleasure I'm after. He's more slippery than he seems. I've tried being polite. Don't take any nonsense. Nonsense? Me? If he doesn't have the money, beat him. Waarom moet iedereen meppen? I know. Waarom moet iedereen meppen? An optional mission is now available. Een skeletje met een dollartje. Completing them can be a way to gain honor. Good morning, Arthur. Ah, is goed, man. Is goed. Ik ga eens even naar Valentine. Mensen riepen dat ik naar Valentine moest. Oké, dan ga ik naar Valentine. Ik heb deze keer... Het is helemaal geen gedonder in Valentine. Mensen vinden mij leuk in Valentine. En ik ben ook niet gezocht. Dus ik ben nu een soort toerist. Ik ben een toerist in Valentine. Nou, vooruit. We gaan eens even kijken wat daar te beleven valt. Misschien is er wel iets vet tofs. Valentine. Dat is... Voor mij ga ik helemaal verkeerd. Wacht. Huh? Ja, de hoofdweg en dan linksaf, toch? Ja. Mappen is leuk. Mappen is heel vervelend. Dan krijg je altijd zelf klappen. Overstekende shawarma. Oké, en door.
Valentine is daar, bij die weg. Agressie is de enige manier. Altijd. Is de enige manier uit ellende. Look lively. Well, well, I can feel a real kind donation coming from this boy here. Uh-oh, ze willen een donatie. Krijgen ze niet. Stay right where you are. Howdy, friend. Howdy. There's a tariff round here on anyone who ain't an O'Driscoll. Hands up, Nick. Boys, put him down! Als hij serieus... Oh, ik wou zeggen. Als serieus... Frikandel Curry hadden doodgeschoten. Dan was ik heel boos geworden. Oké, dus we moeten even deze gasten verstoppen. Want als ze gevonden worden, ben ik de pineut. Oké, hier vindt niemand ze. Hier is een O'Driscoll. Hier. Hoppakee. Niemand die die Venta zoekt. Maar er zijn er meer. Donatie van lood, sowieso. Een paar stukken lood kunnen ze vangen. Ze wilden donaties, ze hebben niet gezegd voor geld. Ik doneer 3 kogels, 1 in elk voorhoofd. Aardig, hè? Een aardig jongen ben ik. Dan leggen we deze even bovenop zijn vriend. Hier, hoppakee. Jij wil wat zal de partij gaan stinken binnenkort hier. Er is er nog eentje. Ik heb 3 van die gasten doodgeschoten. Hier. Hij heeft iets gezien, die vent. Ik weet niet wat hij gezien heeft. Maar ik word niet gezocht. Dus ik hoop dat hij niks aan gaat geven. Want ik haal hem natuurlijk never, never, never nooit meer in. Hop, oké. Zo, keurig. Perfect. Wat zit hier allemaal in? Wat nou, kaak, kaak. Er zit geld in. Hier zit er vast iets in. In de chest. Wat zit erin? Snake oil. Nee, niet dicht doen. Er zat iets in. Neem mee. Wat ben je nou voor cowboy? Take. Hoppakee. Shotgun shells. Slangenolie. Potent horse medicine. Ziet eruit als gun oil. Wat hebben we nog meer? Het zit echt vol, man. Goeie stuff. Goeie stuff. Nice. Hey, kom op, frikandel. We need to go. You have picked up gun oil, which can be used to improve the condition of your weapon. Select the gun in the weapon wheel, then press to maintain it. Oké, wacht. Die. Maintain this gun. Clean. Hij moet even een beetje opgepoetst worden. Dat is belangrijk. Dat is belangrijk. Ik moet af en toe even poetsen. Even poetsen, anders wordt het een lelijke gun. Je moet wel je wapens goed onderhouden. You don't have gun oil to clean this weapon. Jawel, dat heb ik net ge... Oké. Of misschien heb ik die net gebruikt. Dat zou kunnen. Oké, stop het ding maar weer weg. Hoppakee. Zo. Ik vind ik mezelf... Dit was zelfverdediging, hè? Dit was echt even een stukje zelfverdediging. Ik wilde die mannen niet doodschieten. Maar ze wilden een donatie van me. En die wilde ik niet geven. Dus dan is het op zich logisch dat je doodschiet, toch? In cowboy tijd, gewoon pang, niks moeilijk doen. Hoppakee. Niks praten, gewoon schieten. Kattenklop, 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 kattenklop. Ik ben een trein, ik ben een trein. Oké, we moesten hier naartoe. Dit is Valentine, toch? Ja, Valentine. Heel goed. Ga een hotelkamer boeken in Valentine. Oké, en dan? Ja, kukkeleku. Een hotelkamer in Valentine. Nou, wat moet ik dat doen? Wat moet ik doen in die hotelkamer, behalve slapen? You've discovered a stranger. Iedereen in deze game is een stranger. Ik ken niemand van die figuren. Hallo. Oké, wacht. Ik zet even mijn paard vast hoor, momentje. Hitch horse, als ben ik hem zo meteen kwijt. Of hij leest de chat niet. Tuurlijk wel. Tuurlijk, ik negeer sommige mensen. Absoluut, absoluut. Je hebt nog huid op je paard. Oh ja, die heb ik ook nog inderdaad. Ja. Ik dacht dat mijn paard gewoon een grote gekke vlek had. Maar waar moet ik die verkopen dan? Hij is hungry. Hier is de sheriff. Laten we de sheriff helpen.
We zijn dappere cowboys en we zijn goede burgers. Well, hallo sheriff. Here. Hallo. Maybe this is our man. Hmm? You a bounty hunter, mister? Absoluut. Maybe. Good honest snake oil. But I'm guessing you ain't here to pass the day, turn yourself in, or discuss the finer points of county law. Then I don't need to know much more than that. Till I got a reason to. Ik ben premiejaar. You smell that? Ja, iemand moet deo gebruiken hier. Attracts delinquents and reprobates like flies. Now I'm not a fella to pass a quick judgment. But I've been around long enough to know you don't hire a saint to catch a sinner. Diepzinnig, diepzinnig. I need, and I'll pay you well, and I won't ask no questions. Nou, wat heb je nodig? So, what is it you need? Why don't you have a look at that poster on the wall over there? He's a lowdown. Hij heeft een poster van K-pop waarschijnlijk als een muur. Folks with his miracle cure BTS. Hansburg. Oh, nou, hij is wanted. For capture alive. Sick satisfaction out of it. Filler over at the saloon says he thought he saw $50 reward here. You think you can bring him in? The money's good. $50, ook geld. Ik heb zeg maar geen $50. Ben je een nieuwe save begonnen of ben je verder gegaan met de save van vorige zomer? Nee, nieuwe save. Nieuwe save. Nieuwe game? Nieuwe save. Well, good luck to you. Tenminste, dat lijkt mij het meest logisch. Okay. That's an important point. Oh ja, dat is wel important inderdaad, ja. Thanks dat het even erbij meldt. Absoluut. Hey, Samuel gaat hier niet over politiek. Dat is een beetje onzin eigenlijk. We moeten zoeken naar iemand die we moeten vangen. En die moeten we dus levend brengen. Dus dat betekent dat ik mijn last zou moeten hebben waarschijnlijk. Geen stukken dynamiet. Oh, waar is mijn... Oh, wat? Hey, daar is mijn lasso. Heel goed. I need my lasso. Want ik ben een cowboy, hè. Hiehaw. Een echte cowboy. High five! High five! Investigate the gorge. Ik zou niet weten wat het is, maar ik moet een gorge investigaten. Marleen! Draf 5 euro'tjes. Tegen Marleen. Ik moet wel opblijven dat trouwens. Lekker vrij vandaag en al mijn gemiste slaap van afgelopen weekend ingehaald. Lekker. Ik wil ook slapen. Ik werd vanochtend heel vroeg wakker gemaakt. Door Evie. Ja, zoiets van slapen. Slapen is voor apen, dacht ze. Dus ik heb ook nog wel, ik ben ook wel moe. Ik wil ook slapen, slaap is lekker. Vrijdag, altijd goed. Slaap op je vrije dag, nog beter. Ik hou van slapen, slaap is awesome. Slaap is baas, jongen, slaap is baas. Is baus. Zo herstrouwt zeggen, is baus. En we moeten een gorge onderzoeken. Wat is een gorge? Een vallei, toch? Een kloof? Search the area to locate the bounty hunter. Okay. Konijn. Hey, serieus. Fuck jou, beest. Wat doe je? Een raar beest. Uh-oh. What did I do? The bounty was spooked. Ja, hallo, omdat ik aangevallen werd door een agressieve bever, ja. Jongen, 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 die bever... Die heeft precies wat hij verdient gekregen. Oké, dus we moeten hier zoeken naar hem. We moeten ook stil zijn. Waar is mijn lasso? Hier. Ik zie er een paard erbovenaan. I'm hunting people. I'm hunting people. We zoeken iemand en die moeten we vangen met onze lasso. Als een echte lasso-baas. En dan moeten we €50 mee verdienen. €50 is goed geld. €50. Daar zit hij. What we got here? Dat is de man wel goed. Benedict Albright. Confront the bounty. Hey, chef. Hij is straalbezopen. Hallo. Oh, sir? Goeie vermomming. Echt top. Nee, niemand die je herkent. And I was told he'd be up here. No. Not me, sir. It's because... I
want to buy some medicine. And I heard him. Gaat hij hem nou een of ander lulverhaal ophangen? I'll pay. In gold. If you can help me find him. Daar is hij vast heel gevoelig voor. My mother's real sick. Oh, kom op, zieke moederverhaal. Well, if that's the case, for a sick woman, I'd be happy to help. Dat is sowieso voor een zieke vrouw, absoluut. I'm a healer, you know? A medical man. Finest medicine in the state. Ga jij even met me mee, broer. Kom maar mee. Absoluut. Apparently that stuff you're pushing is killing folk. There's a price on your head. I don't know, it ain't my business. Come on, partner, that's crap. I'm a healer. Ik mag. Marleen, drop door een keertje door de eurotjes. Steve Marleen, lekker bezig. Dat is de tweede vraag. Go catch de slechterik. Hey, I got de slechterik. Maar de slechterik luistert niet. Keep your hands up, buddy. They only want you for questioning. I have to insist that this is a mistake. Ja, hey, stop met zeuren. Hold on. What the fuck? Kom hier. Kom hier. Hij is in het water gevallen. Dat kan hij best overleven. Oeps. Hey, dat is mijn paard niet. Hoe moet ik serieus iemand achtervolgen die niet... No. Ja. Dit is sowieso niet Frikandel Curry. Oh, hij is al veel verder, joh. Hij is al helemaal daar. Ik dacht, hij kwam er nog aan. Ik kan ook echt helemaal niks, hè. Hij is er niet meer. Waar is hij? Daar is hij. Oeps! Ik heb een zeepaard. Ja, kom. Oh, no. Nee, inderdaad, als die verdrinkt, heb ik mijn $50 kwijt. Oh, hier is het rustiger. Hebbes! Kom hier, vriend. Ik heb je. Kijk wat een grote vis ik gevangen heb. Hij spart ons wel een beetje tegen. Maar ik heb hem. Ik heb een vis. Hey, vriend, ik heb je gered. Ik zou hem een beetje dankbaar zijn. Hoppakee, ik bind je namelijk vast met mijn touw. Die andere gasten doen een touw om je nek. Dus ik zou een beetje vriendelijk met me zijn. Pick up. Hier. Hoppakee. Oppakken die vent. Dan ben ik wel mijn paard kwijt. Dat is wel een beetje lullig. Oké, stow. Hier, hoppakee. Even achter op je eigen paard. In de kofferbak. Hoppakee, zo. En weer terug. Kan ik nou serieus zo meteen fluiten en Frikandel Curry terugkrijgen? Hoe heb je hem aan zijn benen gevangen? Ja, het is talent. Het is puur talent. Ach jongen, ik heb zoveel talent. Ik wil niet weten. Ik ben de meest getalenteerde cowboy van het hele Wilde Westen. Echt waar. Mensen twijfelen aan mijn skills. Ik heb zieke cowboy skills. Echt, waarom mensen er elke keer zo twijfelen aan mij? Ik snap er geen reet van. Ah, je bakkes. Hij moet even zijn bakkes houden. Hij moet niet zo zeuren. Wees blij dat je levend gevangen hebt. Dan kan je ook kunnen frituren. Wat normaal gesproken... Wat je normaal gesproken met vis doet, zeg maar. Kijk eens even, meneertje de sheriff. Ik heb iemand. I got him. Remove Benedict Albright. Kunnen we die gozer serieus... Kijk, ik heb hem gevangen, jongens. Ik heb hem gevangen. Kijk eens, meneer de sheriff. Alsjeblieft. Oh, my lord. I wasn't expecting you back so soon. Ja, ik wel. Ik heb talent. Mrs. Calthorpe was...
Wat doet die mevrouw hier? Where you want them? Cell in the back. Oh, daar. Cell in the back. Hier. Holding area, dat is dit. Blijf jij even dekken daar liggen, jongen. Nee, dat zeggen ze allemaal. I told you to shut up, partner. But I told you. But nothing. Shut up. And, Vlek hierin. Hoppakee, succes. You ain't much of a man. You ask folks for forgiveness, you remember. Hij moet wel even lief blijven. Voor hetzelfde geld pomp ik dan nog even kogeltje in zijn knie schrijven. Nu is frikandel curry weg. Ja, dat hoop ik dus niet. Thank you. $50. Madam. Please, ik heb $50. Oh. $50. Waarom bons? Oh, ik heb hem gevangen als de benen. Ik was even vet gebed. Als ik nou haar doe. Kom paard dan. Waar is frikandel curry? Frikandel curry is echt knijtenver hier vandaan. Ik wil wel mijn paard terug. Waar is mijn paard? Hier? Nee. Helemaal daar? Shamig. Ik wil wel mijn paard terug, hoor. Het kan me niet gebeuren dat ik mijn paard zo meteen... Nee, waar is mijn paardje? $50 is wel veel. $50 is zeker veel. Komt hij nou naar me toe, dat paard, of niet? Hij kan me dat nog nooit horen. Stemmen naar 75% tot level 5. Hey, dat is wel heel goed. Als ik nu een stukje ga rennen naar mijn paard toe, dan krijg ik wel vet veel stamina. Dat is goed. Voor Arthur's donder, zeg maar. Arthur was al een beetje lui geworden. Stamina level 5. Oh, hij moet even bijkomen. Hij moet even rust. Even chill. Dit is echt goed voor zijn stamina. Oh, hier. Jij bent mijn paard niet. Oh, jij bent... oh, hij heeft me wel gehoord. Wat kunnen die paarden toch vet goed die kunnen echt goed luisteren. Goeie stuf, man. Goeie stuf. Deze paarden, jongen. Topbeesten. Absoluut. We moeten heel even kijken op de kaart. Waar is mijn kaart? Waar is mijn kaart? Waar is mijn kaart? Waar is mijn kaart? Want we moeten naar... Horseshoe Overlook. Daar moeten we naartoe. Hoppakee. Dat is nog knijterend rijden. Maar dat is wel mijn kamp. Dat is wel mijn huis. Daar woon ik. En daar moeten we wel naartoe. Want je begint een game en je eindigt een game in Horseshoe Overlook. Your horse is dirty. Ha! Je moeder ook. Sowieso echt bizar. Als Frikandel Curry die fluit kan horen, is die baas. Hey, hij kan het, hè. Frikandel Curry kan alles. Just what's your problem? Ik heb geen problem. Heb je ooit The Witcher 3 gespeeld? Nee. Ik heb sowieso net The Witcher gespeeld. Nooit, nee. Mis ik nu iets heel ergs? Of zeg ik nu iets heel geks, dat ik dat nooit gedaan heb? Ik speel sowieso eigenlijk weinig games, bijna niks buiten YouTube om. Dus tenzij je het op YouTube ziet staan bij mij, of op het oude Vaco Games, of op Vaco Games Reloaded. Als dat er niet staat, is de kans heel klein dat ik het gespeeld heb. Die frikandellen luisteren best. Ach jongen, ik heb de best luisterende frikandellen van het hele Wilde West. Yeehaw. Had ik maar een frikandel. Maar dan was ik heel blij geweest. Een frikandel, dat was sip. Een mens heeft een frikandel nodig, maar ik ben er weer op aan het letten. Dus ik moet, zeg maar, heb je al de stew van Pearson gegeten? Nee, nog niet. Moet er weer een beetje op letten, hè. Dus je moet geen frikandellen eten. Anders dan word je nooit dun, Waco. Anders word je nooit dun. Your horse stamina will refill slower while its stamina core is low. Refill your horse's stamina core by feeding it. We moeten wel even goed voor ons paard zorgen. Dat is belangrijk. Hoppakee, even een paard vastzetten. Wacht. Kom, hij is on edge. Hij is on edge. Freaking de curry. Staat hij vast of niet? Hij staat niet vast. Wat heeft hij nou weer? Ga op de paard. Ga op de fucking paard. Hij luistert niet.
Oh hier, hij was heel druk bezig natuurlijk. Wacht. Feed. Mijn paard moet wel eten hebben. Dat is gewoon mijn paard dood. Classic oatcakes. Paardje lekker eten. Hij moet wel vast. Dus lead. Ja. En dan moet ik hem vastzetten. Hier aan dit paaltje. Dit is een mooi paaltje. Beste paaltje even. Hitch horse. Hoppakee. Die staat vast. Dan kan er eigenlijk weinig gebeuren met mijn paardje. En dan denk ik, jongens, dat wij het hier gewoon gaan afsluiten voor vandaag. We gaan gewoon rustig aan doen. Volgende keer gaan we sowieso weer verder. Want ik moet toch heel veel dingen doen in het Wilde Westen. En het Wilde Westen is groot en het Wilde Westen is open. En er zijn nog heel veel avonturen. Voor nu, ontzettend bedankt voor het kijken. Morgen gaan we weer livestreamen. Tenminste, daar ga ik een beetje vanuit. Mocht je willen weten wat, kijk dan even op de voorpagina. Volgens mij was het Lawn Mowing Simulator. Oftewel, we gaan grasmaaien morgen. En dat doen we vanaf 8 uur 's avonds hier op Vaku Games Reloaded. Bedankt voor het kijken. Bedankt voor het liken. En jongens, tot de volgende keer. Mazzel.